Goedemiddag allemaal en welkom bij de allereerste uitzending van Vivarium Online. De testuitzending waarin we vandaag een hele hoop dingen gaan uitproberen. We gaan kijken wat er wel en niet werkt en we gaan hopelijk ook in discussie met jullie of in gesprek met jullie allemaal om te kijken wat we met Vivarium Online allemaal kunnen en willen gaan doen. We gaan vandaag een aantal dingen doorlopen. We gaan even kort terugkijken op de afgelopen editie en dat doen we met een aantal vrijwilligers van Vivarium aan tafel. Daarna gaan we, ze zijn heel enthousiast, zie ik al vanuit mijn ooghoek. Daarna gaan we ook eventjes de reden waarom Vivarium Online er gaat komen doornemen. En daarna het meest interessante stuk, dan gaan we jullie vertellen wat we met Vivarium Online gaan doen. Uiteraard zijn we hier nu vandaag in de geweldige gallery. Ja, je ziet al achter mij de Esther's Garden bij AK Flora. Een schitterende locatie om deze uitzending te mogen doen. En we gaan jullie straks aan het einde van de uitzending ook een rondleiding samen met Esther, de eigenaresse van AK Flora. Gaan we jullie eventjes wat meer over de bakken vertellen en wat meer laten zien. En niet te vergeten, vandaag is ook de kick-off van ANAC, de Aquaflora Nano Aquascaping Contest. En daar gaat Esther straks aan tafel ook nog wat meer over vertellen. Maar eerst gaan we nog eventjes terugkijken op de geweldige editie Vivarium 2019. Het lijkt inmiddels al een eeuwigheid geleden met alles wat we in de tussentijd hebben meegemaakt met z'n allen. Ilja, ben jij zover om de beelden te starten dadelijk? Oké, ik krijg een duimpje omhoog. Dus wat we gaan doen, we gaan nu eventjes de aftermovie van Vivarium instarten.
Ja, en dat was natuurlijk de geweldige Vivarium 2019 editie, waar we alle records wel weer verbroken hebben, nietwaar. Ik geloof bijna 12.000 bezoekers dat we hadden. Ja, 11.900 en nog iets. En een beetje. Uitpuilende hallen. En het liep allemaal nog soepeler dan al die jaren daarvoor. En dat in onze tweede editie in Rosmalen pas. Zoals jullie zien heb ik twee vrijwilligers zo gek gekregen en bijna moeten dwingen om ook aan te schuiven aan tafel. Definieer vrijwillig, inderdaad. twee vrijwilligers die al zeg maar bij de original, hoeveel waren we aan het begin? 8 zaten. De mensen die alle edities van Vivarium hebben meegemaakt en dit jaar druk bezig waren met de voorbereidingen voor de 12e editie. Ik ga maar beginnen met ze even voor te stellen. Allereerst Sonja, die heel veel standhouders kende van de verschrikte blik in haar ogen en de mengeling van schrik en afschuw als zij weer de zoveelste vraag kreeg van: ben jij de vrouw van Marco? Ja. Nou, laten we die droom dan gelijk even uit de wereld helpen. Sonja is niet mijn vrouw. Nee. Het voelt soms een beetje zo. Maar... het voelt zeker in de Vivariumweek af en toe zo. Maar nee, zij is toch echt getrouwd met Thijs en die verschuilt zich lekker daar achter de techniek. Dat is degene die de chatbox voor ons beheert en jullie vragen straks ook aan ons door zal spelen. Nu we het daar toch even over hebben, sorry jongens, ik kom zo even bij jullie. Ik wil graag even van de mensen die kijken. En ik begreep dat we toch wonderbaarlijk al iets van 60 mensen hebben die dit zitten te bekijken, deze testuitzending. Graag even weten of het geluid en het beeld allemaal naar wens is. Of dat daar klachten over zijn, of dat de stream misschien niet helemaal lekker zou lopen. Geef vooral je feedback. Dan weten wij ook of er eventueel problemen zijn waar onze techneuten nog iets aan zouden moeten doen. In de tussentijd gaan wij gewoon even verder. Welkom. Fijn dat jullie aangeschoven zijn. Ik had Sonja al voorgesteld net. Dan hebben we daarnaast Nico. Nico is de man die zorgt dat alles qua stroom vooral in goede banen geleid wordt op Vivarium. Of niet. Of niet. Nou ja, gelukkig meestal wel. En daar is hij ook door de jaren heen door schade en schande wel een stuk wijzer geworden. Ja. Voor de kijkers thuis, alvast de waarschuwing, als Nico straks wat zegt, er is niet iets mis met de verbinding. Hij heeft ook geen attack of zo, of iets raar spraakgebrek. Nee, hij komt uit Limburg, daar kan hij verder niets aan doen. Maar daardoor klinkt het soms misschien wel raar. Bedankt. Graag gedaan, Nico, zoals je weet. Ja, Vivarium 2019, jongens. Cool, ja. Wat een spektakel en wat een enorme vooruitgang ten opzichte van... sowieso de eerste editie in Rosmalen, denk ik. We hadden het net al even kort over, Nico. Ja. Het eerste jaar moest het toch even wennen aan hoe alles te werk ging. En hoe de techniek in de hal in elkaar zat. Want die bleek toch niet helemaal te zijn zoals het op papier stond. Ja, precies. Ja. Techniek, logistiek. En als dan 1000 bakjes met discus in opeens van de stroom zitten, is dat wat minder. Ja, nogmaals excuses aan de discus, vrienden. Ja. Maar goed, als dat het ergste is wat er kon gebeuren, afgelopen jaar denk ik, zeker ten opzichte van het eerste jaar, veel minder van dat soort stroomproblemen. Ja, dat is één gevalletje geweest. Ja, want voor de mensen die al langer bij Vivarium betrokken zijn, we hebben natuurlijk al een aantal keren zijn we al verhuisd. We hebben natuurlijk van de veemarkt op een gegeven moment, eerst van de kleine veemarkt naar de grotere veemarkt. Toen we dachten dat we daar echt definitief verpest hadden, toen zijn we naar de beursfabriek gegaan. Oh, je bedoelt al dat zand wat we daar in de... Ja. En Green Nature, Patrick Temmink, die gaten in de beursvloer daar had geboord. En dus daarna waren we nooit meer welkom. Nee, de veemarkt ging tegen de vlakte uiteindelijk. Dus we moesten ook al weg en naar de beursfabriek. Ja. Ja, daar hebben we het lang volgehouden tot we daar echt uit ons jasje gingen groeien. Toen de stap gemaakt naar Autotron, dat is van de hele grote Libema groep een van hun locaties die eigenlijk niet zo heel erg actief gebruikt werd op dat moment nog. En ook eigenlijk, dat hebben we het eerste jaar wel gemerkt, niet helemaal ingespeeld was op ons. Nee, wij niet op hun en zij niet op ons. Nee, maar ook het eerste jaar liep uiteindelijk wel vrij goed. Best goed, ja. We waren erg tevreden met al en ja, de hal even mooi uitstaan. Ja, absoluut. Al heeft zoveel pluspunten wat op de rug. Ja, er zijn heel veel dingen aanwezig die wij voorheen zelf neer moesten zetten. En dat scheelt gewoon een hele hoop gedoe. Ja. Als dat er al is. Ja. En dat gewoon geregeld is.
Ja, wat dat betreft leren wij ook wel veel meer. Waar de eerste jaren natuurlijk alles echt zelf per se wilden doen. En, ja, want betonnen hal en dat was het. Ja. Ja. Ja, er was gewoon echt niks. Dus nee. Dat is nu wel anders. Ja. Ja. Ja, gelukkig wel. Ja, techniek hebben we gehad. Sonja, waar kennen mensen jou van op Vivarium, denk je? Nou, ik denk dat de standhouders, die kennen mij van inderdaad wat je zegt, zodra ze binnenkomen, melden bij mij en kijken of alles klopt en of het betaald is en of ze een plekje hebben en of ze nog vragen hebben en wat ze nodig hebben. Ja. En dan probeer ik ze altijd zo goed mogelijk te woord te staan en netjes mogelijk op weg te helpen. En inmiddels is het heel leuk om te zien dat de standhouders die vaker komen, die weten precies wat de bedoeling is. Die komen al, krijgen appelflappen vaste prik van een groep standhouders. En er gebeuren altijd wel hele leuke dingen inmiddels. Dat zijn een soort vrienden geworden. Dat is vind ik heel erg leuk. Ja. Mijn bezoekers die kennen mij denk ik wat minder. Maar soms zie je misschien iemand met een grote camera door de hal heen rennen. Dat ben ik dan. Ja, de eerste jaren stond je altijd in de informatiebalie. Ja, dat is waar. Dat klopt. Dat heb ik eerst gedaan. Maar we hadden dan altijd iemand die de foto's voor ons maakte. Maar we merkten ook wel dat wij toch wel hele specifieke plaatjes nodig hadden voor onze promoties en dingen. En ja, als je het zelf doet, weet je precies wat je schiet. Ja, en wat je nodig hebt en hoe je het kan gebruiken. Dus informatiebalie is overgenomen door Welzijnvrouw. Door Stila inderdaad en mijn schoonzus. Precies, dus dat is in goede handen daar. Absoluut. En zeker nu waar we nu zitten in Autotron, daar hebben we gewoon een medewerkersruimte pal achter de informatiebalie. Dus je kan daar ook gewoon veel makkelijker iemand hebben die ook af en toe even een broodje smeert of iets anders doet. Ja. Het is gewoon een betere centrale hangout. De oude hal zaten jullie veel meer geïsoleerd van de rest. Ja, precies. Dus dat is wel echt een verbetering vind ik in onze logistiek ook over onszelf. Ja, sowieso is die hal natuurlijk een hele verademing qua betere logistiek. Ook voor de bezoekers denk ik, ondanks dat eerste jaar natuurlijk dat we er wel geklaagd werd over het parkeren op een weiland. Daar waren we zelf ook wel vrij verrast over dat überhaupt nodig was. Dat het überhaupt nodig was, Dat de matrixbord op de autosnelweg stond. Ja, dat iemand op vrijdag kwam van, dus ze hebben borden neergezet. Nu al borden neergezet, waar heb je het over? Het was wel nodig. Ja, en blijkbaar had Autotron dat toch beter ingeschat, het aantal bezoekers, dan dat we zelf dachten. Want dat was ook de eerste keer dat we echt door de 10.000 bezoekers grens heen gingen. Dat mensen toen uiteindelijk op een weiland terechtkwamen, is tot daar toe. Ja, erop hebben ze dat denk ik ook veel beter opgelost door nog meer. Ze hebben een soort rijschool hebben ze daar in de buurt zitten, de vlak naast. Daar worden normaal slipcursussen gegeven en die hadden speciaal voor Vivarium nu helemaal leeggeruimd. Om te zorgen dat er nu echt wel voldoende parkeerplaats was. En dat ging niet prima. Het ging prima, inderdaad, maar toch nog op zaterdagochtend werd het op een gegeven moment toch kritiek of ze het daarmee zouden redden. Dus, toen wisten we wel gelijk dat het er wel weer goed zat met de bezoekersaantallen gelukkig. Ja, het is wel goed trekken voor ons. Maar, Ja, en nogmaals, bijna 12.000 bezoekers in een weekend. Dat gaf ons een hele gezonde en goede basis om 2020 in te gaan. Ja, dat was een leuk setje vooruit. Ja. Met alle wilde plannen die we hadden voor 2020. Yes. We hadden hele wilde plannen en die waren ook allemaal in een heel ver gevorderd stadium. Ik heb hier een veto over uitspreken, wat ik normaal doe. Nee, precies. In dit geval was het leuk. Ja, Sonja is inderdaad degene die vaak een veto uitspreekt op het moment dat in de organisatie echt uit de hand loopt met achterlijke ideeën. En de organisatie bedoelt jouw achterlijke ideeën. Ja. Die kon ik natuurlijk verwachten dat een keer terug zou komen in dit gesprek. Ja. Nee, maar inderdaad, ik geef gelijk grif toe. De meeste achterlijke ideeën komen dan wel weer bij mij vanaf. Ik meen iets te herinneren van een waterval. Ik weet niet, maar een voorbeeldje. Ja. Kleine geitje. En dan letterlijk een verdieping. Ja, dat was de beursfabriek ideaal voor gebouwd, om dat vanaf de ene verdieping naar de andere te doen. Ja. Maar het mocht niet van Sonja. Sorry mensen, dat is haar schuld. Ik kan deze hal ook nog trouwens. Sst. Zeg dat nou niet. Zou kunnen. Ja. Wat mensen ook wel eens vergeten is hoe snel dan de voorbereiding op de volgende editie ook alweer van start gaat natuurlijk. Het is bij ons een weekje eventjes op adem komen en inventariseren hoe, in het verleden had ik dan gezegd hoe groot de schade was, maar tegenwoordig is dat niet meer van toepassing. Ja. Tegenwoordig komen we mooi rond qua financiën en is dat niet meer het probleem. En dan is de energie er eigenlijk al heel snel weer om aan 2020 te gaan beginnen. Ja, zeker als je zo'n ontzettend succesvolle beurs gedraaid hebt zoals afgelopen jaar. We hebben wel eens beurzen gehad dat je na afloop zoiets had van even een paar weken echt even niet aan denken, want het kan te veel. Ja. Maar nu hadden we eigenlijk allemaal, we merkten, wij organiseren een beurs via WhatsApp.
raar maar waar. Merkten we dat we heel snel alweer allemaal ideeën aan het spuien waren en dat iedereen er eigenlijk gewoon meteen weer zin in had. Dus dat was wel een voorbode. Ja, dat klopt. Websiteontwikkeling die meteen weer doorzetten voor dit jaar. Ja. En nou ja, alle andere ideeën. Ja. Toen kwam... ook inderdaad, die ideeën werden wel gevoed ook door de enthousiaste standhouders ook. Ja, en die hebben ook een geweldige beurs gedraaid natuurlijk. Ja, ja, dus bij het uitchecken dat ze al bijna weer aan het boeken zijn voor het jaar precies. Daarna, dat soort dingen. Dat, dat resulteert natuurlijk ook in het feit dat we al duidelijk hadden dat we met één zeewaterhal al niet meer gingen redden. Nee. Dat kunnen we wel verklappen. We hadden natuurlijk een extra tijdelijke tent al gerealiseerd. En een tent klinkt een beetje oneerbiedig, maar dat was eigenlijk gewoon een mobiele beurshal die als... Ja, een verdubbeling van de zeewatervloer zou betekenen. Ja, die er aan vast zat zo ongeveer aan de huidige zeewaterhal. Ja, precies. Ja. En dan daar waren de eerste boekingen al voor binnen. Want het eerste stuk waar de Young Marine Life stond, was al vol in eind januari al, denk ik. Begin half januari, zoiets. Ja, precies. Heel hard. Ja. Begin februari begonnen we al van het gaat ook beneden in de grote hal niet meer passen. Ja. En er is nog een opslaghal ernaast. Dus we waren al aan het kijken hoe we die bij de grote hal zouden kunnen gaan betrekken. Met alle ellende voor onszelf van waar we onze spullen moesten laten. Ja, maar dat is wel weer een leuke logistieke uitdaging. Ja. Maar goed, die uitdaging waren met alle liefde aangegaan, denk ik. Heel graag. We hadden er allemaal heel veel zin in. Ja, en toen? Ja, en toen? Toen gingen er wat geruchten over een griepachtig iets wat in China losbarstte. En dat mensen toch wel ziek begonnen te worden. En binnen no time. Binnen no time was het ook in Europa. Ja, dat ging even anders dan we hadden gedacht. Ja. Ja, ook vrij snel in Nederland. Ik bedoel, we hebben allemaal Italië op het netvlies, maar in Nederland, Noord-Brabant, Limburg waren de eerste gevallen ook vrij vroeg er al. Ja. Ja, en dan krijg je het moeilijke moment. Wat gaan we doen? Hoe lang gaat dit duren? Hoe lang wachten we? Hoe lang hebben we maatregelen? Ja. Hoe lang... kunnen we zelf de beslissing uitstellen. Ja, precies. Ja, want niemand kon natuurlijk op een gegeven moment overzien hoe lang alles ging duren. Ook vanuit de overheid op een gegeven moment een hele hoop onduidelijke signalen voor organisaties als de onze van wat konden we nou eigenlijk verwachten. En toen eigenlijk begin april werd het voor ons wel duidelijk van dit is bijna niet meer haalbaar voor ons om hier nog een goede draai aan te gaan geven. Het risico dat je alles in stelling brengt en alles georganiseerd hebt en dat het dan alsnog niet door kan gaan, dat wil je niet lopen. Ja. Nee, het financiële risico daarvoor is te groot. Financieel, maar ook gewoon standhouders die er ook tijd en effort in gaan steken. Ja. Het was voor ons eigenlijk in begin april was het al min of meer duidelijk dat het waarschijnlijk niet zou kunnen. Toen zijn we de gesprekken aangegaan met sponsoren, standhouders en vooral ook de vuurder van de hal. Dat ging in eerste instantie niet zo heel soepel, want die hielden eigenlijk gewoon vast aan het feit dat wij de hal gehuurd hadden voor een aantal jaar. En dat we gewoon voor deze editie zouden moeten gaan betalen. Ja, daar ga je op een gegeven moment toch denken, we moeten het misschien toch door laten gaan. Maar op een gegeven moment gaat die balans dan toch doorslaan naar voor wie doen we dit eigenlijk nog? En volgens mij, als ik het goed heb, ging dat toen op 25 april, ging de vlog die ik heb opgenomen online, en die gaan we nu nog eventjes bekijken. Met een mededeling die luchtig begint. Ik heb het nog even over mijn bak om een soort van inleiding te creëren. Ja. Maar ik denk dat de boodschap daarna heel snel omsloeg in wat we besloten hadden. Ja, inderdaad. Welkom bij deze tweede Vivarium Talk. De eerste Vivarium Talk met de VKC special is alweer van even geleden. Maar vandaag hebben wij een aanleiding om... een tweede Vivarium Talk te gaan doen. Kijk vooral even allemaal tot het einde van het filmpje, zodat jullie exact op de hoogte zijn van het laatste Vivarium nieuws. Dus welkom bij deze tweede Vivarium Talk. En deze keer dus met een iets andere achtergrond. We hebben geleerd van de eerste keer waar de klok achter mij bij sommige mensen nogal wat rare associaties opriep. En bovendien een achtergrond met niet alleen Vivarium logo, maar ook mijn aquarium en / paludarium.
Op de achtergrond is denk ik dan toch maar een beter idee. Bovendien kunnen mensen dan gelijk uit de droom geholpen worden dat Vivarium, de eigenaar van Vivarium, niet in een gigantisch huis woont en dat wij stinkend rijk zijn geworden van Vivarium. Wij hebben gewoon een bescheiden rijtjeswoning waar we dan onze dierentuin in hebben weten te realiseren. De bak die jullie daar zien is overigens een houten aquarium van 3 meter. Zo is die ooit begonnen. Later is dat paludarium gedeelte er pas bovenop gebouwd. Wat ik al zei, een houten aquarium. Eigenlijk geïnspireerd geraakt bij de eerste keer dat ik bij Aquazulia Dam kwam. Een vereniging die we overigens met Vivarium inmiddels al jarenlang sponsoren om hun mooie dierentuin in stand te houden. Maar daar zag ik voor het eerst een houten aquarium. Toen we naar dit huis gingen, heb ik samen met mijn schoonvader die bak hier ook gebouwd. Toen waren er nog niet heel veel mensen die een houten aquarium hadden. We moesten allemaal dingen opnieuw gaan uitvinden. Risico's nemen. Het risico op lekkage met een bak met een goede 1700 liter water is uiteraard gigantisch. Gedaan en tot een groot succes gemaakt. De bak tot op de dag van vandaag zijn we er nog steeds erg tevreden over. En zeker nu het paludarium gedeelte er later nog bovenop is gebouwd. Die risico's en het niet de begaande wegen volgen hebben uiteraard ook wat bij Vivarium gedaan. Daarmee is Vivarium geworden wat het nu is. Ook daar zijn we heel erg trots op. Niet alleen ik, maar alle vrijwilligers die met Vivarium te maken hebben. En vooral dan degene die er al vanaf de eerste editie bij zijn. Die hebben de ups en downs. Ook de risico's die we genomen hebben, die dan weer niet goed uitgevallen zijn, hebben zij meegemaakt. Uiteindelijk bij de 11e editie van Vivarium waren we eindelijk weer eens een keertje uit de schulden gekomen. En hebben een klein buffertje op kunnen bouwen voor de komende edities. Wat ik al zei, daar zijn we gekomen door zeker niet altijd de standaard wegen te bewandelen. En vooral af en toe, eerlijk gezegd, gekke risico's te nemen. Wat ik al zei, dat wordt vaak beloond. Ik ben ook zeker niet vies van een risico nemen. Maar de reden van deze tweede Vivarium Talk is dat ik jullie moet gaan mededelen dat er één ding is waarmee ik geen enkel risico wens te gaan nemen. En dat is jullie gezondheid. Het voelt mij zwaar om te moeten zeggen. Maar met de huidige coronacrisis en de fase waarin we nu zitten. Evenementen in Nederland zijn tot en met begin september afgelast. Of zelfs verboden moet ik zeggen. Met Vivarium zien wij het niet gebeuren. Dat wij in november al, moet ik zeggen. Want zo heel veel maanden vanaf nu is dat niet meer. Met duizenden tegelijk een hal in kunnen. Met soms tientallen tegelijk een stand binnen kunnen stormen. Om daar de mooiste dingen te zien die onze standhouders zoals altijd heel graag weer aan jullie hadden getoond. Wij zien het gewoon niet voor ons dat dat op een veilige manier zou kunnen gebeuren. Wat ik al zeg, ik wens geen enkel risico te nemen met de gezondheid. Van onze bezoekers, van onze standhouders en zeker ook niet van onze vrijwilligers. Dat zijn niet alleen hele goede vrienden van mij, dat zijn ook familieleden, mensen die mij na aan het hart liggen. En ik zou echt, ik zei het gisteren al tegen iemand, van een flat springen. Als later zou blijken dat wij Vivarium hebben georganiseerd dit jaar, wetende dat er een coronavirus over de wereld gaat. Het risico lopend dat daar één bezoeker tussen zit die potentieel duizenden mensen met die afschuwelijke ziekte kan besmetten. Ik kan gewoon niet leven met het idee dat dat zou kunnen gebeuren. Daar komt nog bij. Nu wordt het een stuk persoonlijker nog. Afgelopen februari, eind februari, was ik op de verjaardag van mijn broer en daar sprak ik de oom van mijn schoonzus. Een kerngezonde man die eigenlijk nooit ergens last van had, midden in het leven stond, heel dynamisch was. En daar sprak ik hem onder andere ook over corona.
Net als iedereen eind februari dachten we, joh, het is een griepje. Veel erger kan het niet zijn. We zijn hier binnen no time voorbij. Het is nu 2 maanden later, een goede 2 maanden. En de man waar ik het net over heb, die heeft gisteren zijn uitvaart gehad. In zeer beperkte kring mocht zijn familie daar aanwezig zijn. De man heeft heel hard gevochten op de IC om hier weer bovenop te komen. En net het moment dat iedereen dacht van, nou, hij gaat het redden, we gaan hem uit slaap halen, bleek dat het coronavirus niet alleen zijn longen, nieren en lever had aangetast, maar uiteindelijk zelfs zijn hersenen had aangetast en daar meerdere herseninfarct had veroorzaakt. Met als gevolg dat hij dus afgelopen week is overleden en gisteren een uitvaartdienst is geweest. Dat in gedachten houden kan ik gewoon niet verantwoorden dat ik dergelijke risico's met zoveel duizenden mensen zou kunnen nemen. Uiteraard hebben wij in gedachten gehouden, misschien is het eind augustus. Ja? Ja, we hebben de vlog even afgebroken, want ja, die gozer die praat ook maar door op dat filmpje. Maar ja, bottom line is het natuurlijk... ja, ik heb gisteren nog even terug zitten kijken die vlog en ik kreeg spontaan weer een brok in mijn keel toen ik mezelf zo terugzag. Want het was nou ja, misschien buiten het jaar dat we echt een andere pauze hadden, was dit wel een hele zware beslissing om te nemen. Ja, ja, Vivarium is ja, mijn vierde kind, zeg maar. Voor iedereen is het een soort van kindje waar we al jaren mee bezig zijn. En zeker na zo'n geweldige editie wil je eigenlijk niets liever dan doorgaan. Ja, absoluut. Maar ja, de conclusie is duidelijk. En vooral het stukje gezondheid van anderen waar je gewoon niet op je geweten wil hebben dat daar iets misgaat. Natuurlijk, je weet het ook volgend jaar weet je nooit wat zeker. Maar je moet gewoon dat risico denk ik niet willen nemen. Komt nog bij dat ook standhouders gewoon heel veel voorbereidingstijd nodig hebben. Voor september is niet de verwachting dat er ook maar enige duidelijkheid verder gaat komen over evenementen waar gewoon meer dan 10.000 man gaan komen. En voor veel standhouders is september te laat om te starten. Ja, voor standhouders, maar ook voor onszelf is het dan niet meer haalbaar om te doen wat we normaal doen. Nee. Dus ja, er zat eigenlijk niets anders op. Jammer genoeg. Ja. Ja. En wat dat betreft dan maar beter op dat moment de knoop doorhakken als ja, waar andere evenementen die voor april, mei gepland stonden mee te maken hadden, dat die echt op het allerlaatste moment werden afgezegd. Ja. Achteraf denk je dan nu misschien, ja, misschien had het nu dan toch wel gekund, maar ja, je zit toch weer met je voorbereidingstijd. En wat ik in de vlog verderop ook al zeg, je moet je ook afvragen of mensen het aan zouden durven als bezoeker. Zeker mensen die uit heel Europa en over de hele wereld normaal gesproken komen. Ja, dat is natuurlijk ook iets. Kijk, een leuk vakantietripje heeft nu toch een iets andere lading als een jaar geleden. Ja, plus dat heel veel landen ook beperkingen hebben. Ja, en zeker buiten Europa. Ja. Nou ja, we zitten natuurlijk in november en het is nu dan misschien in Nederland wel weer rustig, maar hoe dat er in de herfst uitziet, dat weten we dat gewoon weten we niet. Nee. Dus nee. Voor hetzelfde geld zitten we in een situatie waarin het überhaupt niet kan. Nee, precies. Ja, en... Laten we wel wezen, de bezoekers zijn voor ons nog steeds de sluitpost op de begroting. En ja, als het weer onder de 10.000 zakt, ja, dan hebben we toch financieel wel weer een aardig probleempje. Ja, ook wel. Ja. Nou ja, plus gewoon dat je niet wil hebben dat mensen inderdaad misschien niet helemaal veilig voelen of wat dan ook. Nee, ja, precies. Afgezien van of ze wel komen of niet. Ja, ja, en tegen de 12.000 bezoekers... betekent dat je 1,5 meter ook niet kan aanhouden. Dus als dan die regels nog gelden, of het überhaupt nog verstandig is om die regels aan te houden, ja, dan kan het niet. Nee. Dat lukt gewoon niet. Nee, precies. En ja, ja, ook daar weer bij. Er is ook wel aangeboden op een gegeven moment, anders gaan jullie naar de Brabant Hallen, want dat is van dezelfde eigenaar en dan heb je meer ruimte. Maar ja, je zit nog steeds met je stands. Mensen gaan toch samen klonteren op die plekken. Het is gewoon voor standhouders niet veilig, voor bezoekers niet veilig. Nee. En zeker ook voor onszelf niet. En dan kunnen mensen ons angstig noemen of weet ik wel wat, maar ik denk dat dit de enige juiste beslissing is geweest die we konden nemen. Ja, helemaal mee eens. Ja, het vivarium zou vivarium niet zijn als we dan toch wel weer wat gaan korrelen en broeien. Nou ja, ik zeg net in dat 25 april en ik geloof dat het begin mei alweer begon met rare ideeën over dan toch kunnen nog iets, we dan niet toch? iets anders we te gaan doen. Ja.
Het gaat snel zat bij ons, ja. Ja, en eigenlijk tijdens het kernteam heeft jaarlijks een soort van lang weekend waarbij we altijd bij elkaar komen. En dat hadden we dit jaar, dat kon net, zeg maar. Het vakantiepark had altijd wat leuke regelingen voor ons getroffen, waardoor we en bij elkaar konden zitten en dan toch allemaal ook gescheiden. Bijna iedereen een eigen huisje. Ja, precies. Dus dat was ideaal geregeld. En onder het genot van wat bier en een barbecue komt er dan toch allemaal rare ideeën boven. En dus was Vivarium Online eigenlijk binnen no time geboren. Ja. Dus ja, wat gaan we tijdens Vivarium Online doen? Zeg het maar. Ja, nou ja, we merkten zelf, en dat zullen jullie thuis ook wel gemerkt hebben, dat je online eigenlijk stiekem een heleboel meer kan dan we voorheen misschien dachten. Je bent ook creatief en je ziet pubquiz online ontstaan. Je ziet, het hele schoolsysteem is in één keer online gegaan. Ja. Allemaal thuiswerken. Het blijkt dat er toch wel wat kan. Ja. En ja, dan kunnen we dan niet ook iets doen met online ergens op bezoek gaan, zeg maar. Ja. En iets aanbieden en livestreams doen. Zo begon het. Misschien is het leuk om wat opnames te maken ergens en die uit te zenden in dat weekend. Ik kan nog precies voor me halen hoe het allemaal begon. Een paar workshops gaan opnemen van tevoren. Ja, nou, een van de dingen die ook voorbij kan. Misschien moeten we een keer bij Esther dan langs gaan. Nou ja, voilà. Daar zitten we dan met z'n allen. En inmiddels is het uitgegroeid tot eigenlijk het gehele Vivarium weekend live uitzenden. Vanaf deze locatie ook, hè? Ja. Want dan gaan we weer hier zitten. Dus vandaar dat we ook nu de testlocatie vanaf hier doen. En dan gaan we het Vivarium gevoel gewoon digitaal naar de mensen brengen. Dus we gaan allemaal leuke dingen doen. Barst los, Nico. Doe eens wat. In de livestream gaan we interviews hebben, workshops, op bezoek, op locaties. Ja. Een aantal van tevoren opgenomen, waarschijnlijk een aantal live. En we gaan proberen om op onze website om te bouwen naar een Vivarium online. Ja, het belangrijkste is gewoon dat het Vivarium gevoel, dus wat iedereen beleeft als ze in de beurshal bij ons lopen, dat we dat gaan proberen digitaal naar iedereen over te brengen. Ja. Dus we gaan 2 dagen lang live uitzenden met zowel gasten in de studio. Er staat daar nu nog een leeg aquarium. Nou ja, Esther heeft al een aquascaper op het oog. Die live gaat inrichten tijdens dat weekend. En dan gaan we daar af en toe naar schakelen. We gaan dat dan niet integraal uitzenden om dan 3 uur naar een aquascaper te kijken. Maar gewoon af en toe eventjes kort schakelen. Even wat meer uitleg. Ja. We gaan beelden bij de Young Marine live maken. We laten sponsoren in de uitzending komen met producten. We gaan proberen of we mensen zo gek krijgen om aanbiedingen tijdens de uitzending te laten doen. Ja. We hebben het al gehad over een quiz. Ja, de grote Vivarium online pub quiz. Mochten mensen thuis nog leuke ideeën hebben. Oh ja, laten we dat vooral niet vergeten. Gooi mensen. Ze vooral in de groep, want onze chatbox staat klaar om daarover te praten. Ja, precies. Wij staan open voor alle gekke ideeën, zoals de meeste mensen wel weten. Ik zeg wel nee als het. En anders krijgen we een veto van Sonja, inderdaad. Ja. Ja. Dus ja, dat is 1 belangrijke pilaar van Vivarium online. En de andere is, dat gaan we straks nog laten zien, het online beursgedeelte. Want we willen toch ook de beurs niet helemaal loslaten, dus daar gaan we ook nog iets leuks mee doen, daar komen we straks nog op. Maar voor de items, en ik kijk even naar de technische mensen of die zover zijn, ja, zo zie ik daar zo, hebben we onder andere ook vliegende reporters die voor ons nu op dit moment, nou ja, niet nu op dit moment, maar nu al bezig zijn met reportages maken. Ja. En 1 daarvan is Kevin van Beek, die sommige mensen wel kennen van K-Reef. En daarmee maakt hij een wekelijkse vlog, geloof ik, op YouTube. En dan praat hij over zeewater. En voor ons gaat hij het een en ander regelen. En als het goed is, hebben wij verbinding met Kevin. Jawel. Ja, daar zien we iemand. Voilà. Je hebt alleen geen geluid. Momentje hoor, momentje. Wordt wat door elkaar geschud. We horen nog niks.
Nee, geen geluid. Maar goed, dat het wel een stap hebben. Ja, precies, daar doen we het voor. Alles mag nu nog een stap. De uitzending morgen wel. Ja, oké. Okay. Ja, Kevin is al te horen. Ja. Dan gaan we oplossen. Kevin. Hi, hi, hi. Heel achtergrondgeluid. Hoor ik. Er zit een enorme echo op. Ja. Nee. We gaan eventjes hier anders schakelen. Ik heb een momentje. Jawel. Oké. Okay. Sorry mensen, hier is dus de testuitzending voor. Voilà. Ja, ik denk dat jullie andere geluid stoort op de laptop. Dat is veel beter. Ja, klopt. Ik hoor jou nu op mijn koptelefoon, dus dat is al veel en veel beter. En het fluit. Ja, het fluiten is weg. Het fluitje is ook weg. Ik moet alleen even wennen aan de vertraging in het beeld en geluid. Ja, dat klopt. Dat klopt. Even kijken hoor, want ik hoor Kevin wel, maar dan zie ik zijn mond weer niet bewegen. Dus dit is heel raar allemaal. Ja, ik denk dat jij, Marco, best naar de hangout zelf kijkt. Goed, we gaan het gewoon proberen, Kevin. We zien wel hoe het loopt. Jawel. Goed, inmiddels is het duidelijk dat Kevin van Beek een van onze reporters is die voor ons verslagen gaat maken. En het leuke is dat Kevin natuurlijk met zijn zeewaterachtergrond anders naar aquariums kijkt als dat wij dat normaal zouden doen. Hij gaat vooral ook op zeewater wat mooie reportages proberen te maken voor ons. En daar mag je eigenlijk al wat meer over vertellen, Kevin. Want volgens mij heb je al een reportage gemaakt inmiddels. Ja, dat klopt. Eén reportage ben ik al gaan opnemen bij Aqualife. Dat ga ik al verklappen. Dus bij Aqualife zijn we gaan filmen en we zijn dan samen met Aqualife bij een paar van hun klanten langs geweest ook om daar te gaan filmen, naar een paar afgewerkte bakken te gaan kijken. Er gaat nog bij hobbyisten thuis, met iemand heb ik nog een reportage die ik wil maken over zeewateraquariums op Instagram, dus over op social media. En met Azak proberen we nog wat plannen te maken om iets rond zeewater te doen. Dus ja, er ligt van alles te gebeuren. Ja, nogmaals, ik heb een enorme vertraging, dus mijn reactie is wat langzaam. Ja, dat begrijp ik. Met Azak, ik denk dat het wel de mannen zijn die jou richting een aantal mooie zeewateraquaria kunnen duwen om daar mooie reportages te gaan maken. Sinds we Mees hebben toegevoegd aan Vivarium als tweede hal en als extra zeewaterelement, denk ik dat de interesse voor het zeewater ook onder de zoetwateraquaria enorm toeneemt. Dus ook heel belangrijk om daar tijdens Vivarium online wat mee te gaan doen. Ja, ik merk zelf ook in de kringen dat veel meer mensen meer interesse krijgen ook in het zeewater. Vooral doordat die zeewater zo groeit op Vivarium zelf. Dus ik merk dat wel dat veel mensen heel blij zijn dat die hal groter wordt. Dat er meer ruimte voor komt ook. Ja. Ja, zeker wat we aan het begin al zeiden. De plannen waren natuurlijk al om extra uit te breiden met een tweede zeewaterhal. Het oppervlakte zou twee keer zo groot worden dit jaar. Maar ja, dan schuiven we dan heel graag door naar volgend jaar om dat alsnog te realiseren. En in de tussentijd ga jij dus de vibe op zeewatergebied voor ons online
actief houden. Dus ja. Het spijt me voor jouw volgers op YouTube. Je hebt geen tijd meer voor wekelijkse vlogs. Je kan alleen nog maar op pad voor ons. Maar goed, daar krijg je ook wat voor. Zo'n mooi vivarium t-shirt. Dat krijgt niet iedereen. Voilà. Ja, nee, dat klopt. Ja, momenteel is het voor mezelf ook druk met de verbouwingen aan mijn nieuwe huis. Daarom is er eigenlijk de laatste paar weken toch geen video meer geweest. Binnenkort komt er nog wel een video. Maar heel veel tijd, vrije tijd, gaat dus nu binnenkort gaan naar Vivarium Online. En dat doe ik met heel veel plezier. Ik ben heel blij dat ik erbij mag zijn. Dat ik er deel van uit mag maken. Ik ben er heel trots en fier op. Ja, dat is zeker goed om te horen, want mensen die dat gevoel hebben, die gaan ook met iets meer enthousiaster aan de slag als dat mensen anders zouden doen. Dus ja, welkom in het team, Kevin. En we zijn heel blij dat jij erbij bent en dat je deze taak op je hebt genomen om een mooie reportage te maken. En ik denk dat mensen in november daar heel veel mooie dingen van gaan zien. Ja, ik hoop, ik ga er echt mijn best voor doen. Ik hoop dat zoveel mogelijk en zo leuk mogelijke beelden te kunnen tonen en interessante gesprekken te kunnen hebben met bepaalde mensen. Ja. Mooi, dat gaat helemaal goed komen dan op zeewatergebied. Daar gaan we vanuit. En november moet je zeker in de studio erbij komen, want dit werkt zo niet qua verbinding. Dat is wel duidelijk. Nee, dat klopt. Maar ik kom heel het weekend. Ik wil heel het weekend komen helpen en daar aanwezig zijn. Geen probleem. Dat ik daar nog wat voor jullie kan betekenen, doe ik dat heel graag. Goed, daar gaan we zeker nog afspraken over maken. Dankjewel voor nu, Kevin, en we houden contact. Super, dag allemaal. Goed. Ja, ondertussen zijn Sonja en Nico snel gesmeerd, dus laten ze me in eentje hier zitten. Dus ja, buiten dat we dus reportages gaan maken die we vooraf opnemen, gaan we ook leuke dingen in de studio doen. We zijn nog aan het kijken of we dingen als een veiling kunnen doen. En nogmaals, wat Sonja ook al zei, misschien zijn er mensen die nu zitten te kijken en denken, joh, jullie moeten dat eens gaan proberen met Vivarium Online. Verzin het maar en we kunnen altijd nee zeggen. In het gunstigste geval kunnen we gewoon weer terug naar de kern van Vivarium voor en door de liefhebber. Waarbij de liefhebbers gewoon mede de inhoud gaan bepalen. Er werd mij net ook nog eventjes ingefluisterd dat het heel fijn zou zijn als jullie je zouden willen abonneren op ons kanaal. Als het goed is, is er een rood knopje waarbij je op abonneren kan klikken. Geef duimpjes omhoog. Even kijken, wat zeggen YouTubers allemaal nog meer normaal gesproken. Zorg in ieder geval dat je geabonneerd hebt. Laat wat comments achter. En dat is alleen maar goed voor de exposure van Vivarium. Komen we eerder tevoorschijn bij je zoekopdrachten. Vervelend voor ons is dat er ook een Vivarium film is. Een film die Vivarium heet. Dus als je nu op YouTube Vivarium indrukt, krijg je eerst heel veel onzin over die film. En dan pas komen wij een keer aan de beurt. Maar als we met z'n allen zorgen dat we ons flink abonneren, flink wat duimpjes omhoog, dan gaat dat zeker goed komen. Goed, ik heb het net al gezegd, buiten de live uitzending gaan we dus ook een beurs, online beurs, en ik zit even in mijn ogen te kijken of het allemaal goed gaat qua techniek daar zo. We gaan een online beursgedeelte ook hebben dadelijk bij Vivarium Online en die willen we met jullie gaan delen en laten een sneak preview geven hoe dat eruit gaat zien. Zijn we al zover, Ilja? Bijna. Ja, het is ook, deze testuitzending is ook de allereerste keer dat we überhaupt zoiets raars als dit verzinnen. Het gaat tegen ieders natuur in en Ilja is heel druk aan het klikken en extra apparatuur nu aan het aansluiten om de sneak preview van de beursvloer mogelijk te maken. Ja, komt eraan. Nee, heeft geen haast, we hebben de tijd. Ondertussen zijn er wat vragen ook binnengekomen. Bijvoorbeeld begreep ik dat de vraag is langsgekomen waarom we dan niet naar een andere locatie zijn gegaan, zoals bijvoorbeeld de jaarbeurs. Nou ja, laten we een hoop mensen die de suggestie hebben dat de jaarbeurs of Ahoy, of wat hebben we nog meer, de Rai in Amsterdam, dat hallen zijn die geschikt zijn voor Vivarium. Daar zijn zulke gigantische kosten aan verbonden. Dat we het zelfs met 20 of 25.000 bezoekers nog niet zouden redden om rendabel te krijgen. Vivarium is natuurlijk opgezet vanuit het oogpunt
dat het non-profit moet zijn, het liefst wel kostendekkend uiteraard. Maar de prijzen die dat soort hallen vragen zijn voor ons gewoon niet betaalbaar. Daar komt nog bij dat onze entreeprijs, dat we die ook altijd zo laag mogelijk proberen te houden. En dat het dan niet zo kan zijn dat je bijvoorbeeld bij de RAI meer geld kwijt bent aan het parkeren, als dat je kwijt bent aan je entreegeld voor vivarium. Dus om alles voor iedereen goed betaalbaar te houden, hebben wij ervoor gekozen om niet een van dat soort toplocaties te gaan nemen. Dan weet ik niet of we al zover zijn. Ik zie iemand opstaan met een laptop. Nou. Dan gaan we het scherm wisselen. Oké. Nou, als het goed is, wat ik nu voor me zie, dat gaan jullie straks ook zien. En het leuke is dat daar aan het begin dan gelijk een soort van endless loop zou plaatsvinden. Ja, geoefende presentator praat om dit tijdslot eventjes vol totdat de techniek zover is. Jullie horen trouwens op de achtergrond waarschijnlijk wel wat geluid, maar dat zijn deelnemers en een aantal heeft ook hun kinderen meegenomen. Zijn deelnemers aan de Aquaflora Nano Aquascaping West Contest, oftewel ANAC 2020. Dat zal ook een onderdeel gaan vormen van Vivarium Online dadelijk. Nee, nog niet? Nee. Goed, we geven hem even terug. We worden nog eventjes flink geschakeld op de achtergrond om dit alsnog mogelijk te maken. Dan komen er suggesties binnen om sprekers en workshops te doen op Vivarium Live. Volgens mij is dat al het plan, maar misschien kun je daar iets over. Ja, inderdaad, sprekers en workshops. Kijk, een belangrijk onderdeel van Vivarium is natuurlijk ook altijd inderdaad de sprekers en die workshops. Dus absoluut gaan die terugkomen op Vivarium Online. Dat gaan we deels doen door sprekers in de studio uit te nodigen. Dus dan gaan we het praatje gewoon hier aan tafel doen. Workshops, bijvoorbeeld aquascaping, wat ik net al zei. Nou ja, daar gaat daar dan dus in november straks een bak ingericht worden. Waarbij we dan af en toe schakelen en dat bezoekers ook vragen kunnen stellen. En dat soort dingen. Het workshoppodium is iets wat natuurlijk iets lastiger is om digitaal in te richten. Maar we gaan op de beursvloer zeker ook daar iets mee doen. De virtuele beursvloer zal ook een virtueel workshoppodium hebben. De bedoeling daar is dat we daar meer een collectie van gave video's die nu al op YouTube staan gaan tonen. Dus dat kan zijn dat iemand een YouTube filmpje weet met fantastische onderwaterbeelden. Chris Luca bijvoorbeeld heeft daar natuurlijk een hele hoop van al online staan. Nou, daar kunnen we wat mee. Gerard Basleer heeft nu een hele serie over visziektes online gezet. Nou, dit willen we een soort van collectie van gaan maken op dat virtuele workshoppodium. Dat iedereen die over de beursvloer loopt en voorbij dat scherm komt, denkt van joh, ik heb nu zin om even iets over visziektes te bekijken. Dat is eigenlijk de luxe die je op de vivarium natuurlijk niet hebt, dan bepalen wij het schema. Maar op dat workshoppodium kan je dan zelf bepalen hoe en wat er gaat gebeuren. Ik zie nu weer langzaam aan de laptop mijn kant op komen en die deed het net ook totdat ik hem aanraakte, dus ik ben benieuwd of het nu wel goed gaat. Ja, het is inderdaad nu een endless loop geworden. Maar nou, dit is het, wordt heel leuk. Maar jullie zien nu inderdaad als het goed is voor je de voorlopige entree van Vivarium Online. Nou, wat zien we daar? Je ziet links en rechts. Zie je, en ik weet even niet of mijn muis ook zichtbaar is. Ja, die is ook zichtbaar, zie ik. Je ziet links een bladwijzer die aangeeft hoe je bij de Marine Aquarium Conference of Europe komt, oftewel onze zeewaterhal. En rechts hoe je bij onze algehele vivariumhal komt, waar natuurlijk het zoetwater, paludarium en terrarium te vinden zal zijn. In het midden het scherm van de online uitzending. Waarbij je ook op volledig scherm zou kunnen klikken, zodat je je volledig daarop focust. Je kan ten alle tijde dan weer terug hier naartoe en dan kan je op je gemak een van de twee hallen gaan bekijken. Nou ja, wat gebeurt er dan als je op Vivarium of Maze Online klikt in dit geval? Dan zie je daar hieronder zie je de individuele stands, waarbij je als je op deze manier
navigeert. Iedere keer weer. Of je nieuwe stands voor ogen krijgt. En op die manier kan je dus relaxed virtueel over onze beursvloer lopen. Hierboven zal ruimte blijven voor sponsoren. Op dit moment is Vivarium online. Dit is nu de sneak preview. Niemand weet er nog heel veel vanaf. Maar we hebben nu de eerste twee sponsoren al binnen met Aquaflora en de Visvoer webwinkel. Maar we hopen uiteraard dat daar nog meer van gaat komen. Klik op de informatiebalie en je gaat op dit moment ga je weer terug naar de entreehal. Hier gaan we nog wat kleine dingetjes aan toevoegen om de navigatie nog beter te worden. En daar komt de endless loop weer van het scherm. En aan de andere kant werkt dat natuurlijk net zo. De vivariumhal ziet er nu nog even exact hetzelfde uit als de Mees zeewaterhal. Maar daar gaan we nog wat fine-tuning in aanbrengen. En dan is natuurlijk het belangrijkste, de stand zelf. Stel, dit is stand van een standhouder. Dan zie je in beeld komen de naam. Ze kunnen hier een algehele advertentie plaatsen. Klikken erop ga ik nu even niet doen, maar dat zou ze doorlinken naar de website van de standhouder. Heel belangrijk ook natuurlijk bij online content is dat ze eventjes een bedrijfsfilm of iets dergelijks of een korte introductie geven. Zodat mensen weten welke standhouder ze te maken hebben. Het envelopje geeft een directe link naar de contactpagina van het bedrijf of een e-mailadres zodat je gelijk contact met ze op zou kunnen nemen. De i opent een andere pagina en die is ook nog een beetje in ontwikkeling, maar het geeft in ieder geval de mogelijkheid aan standhouders om daar wat meer over hun bedrijf nog duidelijk te maken. Aan de ene kant kunnen ze daar een verhaal over hun bedrijf of hun product kwijt. En hier dan aan deze kant meer individuele informatie over producten. Hieronder is nu even niet te scrollen, maar daar wordt nog aan gewerkt. Is dan ook nog de meer algehele bedrijfsinformatie zichtbaar. Dan gaan we eventjes terug naar de stand. Dan is het belangrijkste voor de bezoekers straks waarschijnlijk dit item op iedere stand. Want de bedoeling is dat wij per standhouder ook een viertal exclusieve Vivarium online aanbiedingen gaan krijgen. Dus dat ze daar echt even de moeite voor nemen om jullie een leuke aanbieding te presenteren. Misschien een giveaway, misschien een verloting, misschien een wedstrijd. In ieder geval leuke aanbiedingen die het voor jullie allemaal de moeite waard maakt om Vivarium online te gaan bezoeken. Dus ja, de sneak preview die ik jullie had beloofd is bij deze zover. Uiteraard zijn we heel benieuwd wat jullie daarvan vinden. Dus laat dat vooral in de comments even weten en in de chat. Missen jullie iets? Zijn er dingen waarvan jullie zeggen, joh, dat kan nog beter? Of misschien zijn jullie nu al razend enthousiast en kunnen jullie al niet wachten tot november. Laat het ons vooral weten. We eventjes teruggaan naar de entreehall. Ten alle tijde komt de uitzending dus centraal te staan. En de endless loop is weer rustig aan het laden. Dus ja, dat is Vivarium Online, mensen. Wat we jullie gaan voorschotelen in november. Daar gaan we dus zoveel mogelijk elementen die jullie gewend zijn op Vivarium te zien en te beleven. Om die ook online naar jullie toe te brengen. Er gaan nu een hoop mensen in paniek raken omdat ik de laptop dichtklik. Dat iets gecoördineerder genoeg, geloof ik. Zijn we weer zover? Ja. Oké. Okay. Goed. Sorry, ik krijg nu signalen die ik even niet zal. Zeg het maar gewoon. Ik denk dat het ook tijd is om Esther erbij te halen om over ANAC te gaan praten. En als het kan ook Romy erbij. Want ja, zoals ik al aan het begin van de uitzending zei, we zijn hier ter plaatse bij Aquaflora en in de beroemde Esther's Garden. Aquascaping Heaven zullen we maar zeggen. Iedereen die ook maar iets met aquascaping of met aquariums heeft, die kijkt zijn ogen hier ongetwijfeld uit.
Het jammerlijke is dat de opening van deze gallery net samenviel met het begin van de coronacrisis. Dus heel veel mensen hebben nog niet de kans gehad om hier te komen kijken. Maar dat gaan we straks zeker in orde brengen, want we gaan straks met Esther ook de gallery rond. Dan gaan we eventjes alle bakken nader inspectie onderwerpen. En eventjes heel kort daarbij stilstaan. En ja, Esther wordt op dit moment eventjes erbij gehaald om over de wedstrijd te praten. Maar zoals ik al zei, er zijn ook heel veel deelnemers die nu hun bakjes komen ophalen, producten krijgen, planten krijgen, waarmee ze dan straks aan de slag gaan thuis. Esther is zoek, begrijp ik. Oké. Okay. Ja, we krijgen dus inderdaad de waarschuwing dat mensen nu toch ook wel staan te popelen om de gallery te komen bekijken. Want de deelnemers hebben daar als een van de eerste het recht op. Ja, nou kijk eens. Guus komt er ook bij. Kan ik jou optillen, Guus? Wow, mijn rug zeg. Oh, kijk. Onze aquadoc is er ook. De mascotte. Dames, zijn jullie zover? Ja. Ik mag maken ook wel met deze dame hier. Gaan we op de bank zitten? Nee, we gaan op het stoeltje zitten. Op dit stoeltje? Ja. Okay. Op de bank is al een keer gedaan online. Dat doen we niet meer. Oké. Welkom, leuk dat jullie druk zijn. Ja, toevallig hè? Toevallig, ja. Ja, jullie waren, ja, vooral jij, even verbannen uit je eigen aquascaping hebben. Ja, dat voelt wel een beetje raar, moet ik zeggen. Ja? Dat was de eerste keer, toch? Maar welkom in de uitzending. We zijn nu live natuurlijk. Oh, we zijn live! Ja, nee. Dat, melden! Daar ben je wel van, toch? Daar hou je wel van. Ja, daar hou ik wel van, ja. Meestal ben ik degene die het organiseert en die niet voor camera dus, bewegend beeld. Vandaar wel goed. En als ik het kan jij het ook. Dus, ja, zeker. En Romy heeft al vaker mensen door een uitzending heen gesleept. Dus, dat gaat helemaal goed komen. Romy is een natuurtalent. Ja. Gooi er een kwartje in en die blijft kletsen. Ja, dat heb ik van iemand. Ook van je vader? Ja, knap jas. Maar goed, bedankt dat we hier mogen zijn. Ja, graag gedaan. En, ik vind het heel leuk. Ik vind het een grote eer dat jullie hier zijn. En, ja, het is een grote eer dat we hier mogen zijn. Want er is natuurlijk niet iets dergelijks als Esther's Garden in Nederland. We zijn samen natuurlijk wel bij Green Aqua geweest op het evenement vorig jaar. Ja, vorig jaar. Begin vorig jaar. Het lijkt allemaal zo ver geleden met al wat in de tijd gebeurd is. Ja, klopt. En toen dacht je van, nou weet je wat, dat ga ik ook wel even doen in Nederland. Nee, ik had altijd wel een droom om hier binnen Aquaflora, ja, omdat ik ook naast het bedrijf woon, iets voor mezelf te hebben waar ik planten zou hebben. Kunst, dat moet nog komen. En de aquaria, want die stonden her en der door het hele bedrijf verdeeld. En het zou zo leuk zijn om die bij elkaar te zetten. En ik heb heel veel galleries gezien over de hele wereld. Hele mooie winkels ook met gallery, ruimtes. En alles was altijd donker, grijs, zwart. En ik wilde iets met heel veel licht en kleur. Ja, past ook beter. Iets vrouwelijks. Ja. Deze hobby wordt, de aquascaping hobby, wordt nog steeds een beetje overheerst door mannen. Hoewel er wel steeds meer vrouwen en meisjes aan aquascaping beginnen. En ook heel erg veel talent hebben. Maar ik denk dat als je iets maakt waar je je prettig wil voelen, dat er ook een stukje van jezelf in moet zitten. Ja. En ik hou van kleur. Ik hou sowieso heel erg van groene planten. Ik hou van roze. Dus we hebben een roze bank. We hebben hier achter mij een hele speciale roze bank. Een roze aquarium. Ja. Dus ja, het is een ruimte waar ik me in ieder geval heel erg prettig voel. Waar ik vrolijk van word elke dag. Ja. Twee mooie vogeltjes hier staan. Ja, die zijn ook geweldig inderdaad. Ja. We hebben wel mooie dansjes laten zien vandaag. Dus ja, de paringsdans. Ja. Speciaal voor het vivarium team. Voor de vivarium gold amandine baby's zo meteen geboren. Nou, wie weet. Ja. Ja, maar je zegt er zijn meerdere van dit soort galleries over de wereld. Iedereen kent natuurlijk die van de Mano wel. Ja, Green Aqua. Green Aqua is echt fantastisch. En dan denk ik dat voor mij op de gelijke plaats die van Aquarium Design Group. Oh ja, in Houston, ADG. Dat is ook prachtig. En zowel Green Aqua als de gallery van ADG
En zeker bij Amano ook, daar zijn dagelijks mensen met het onderhoud bezig. Ja. Die luxe hebben wij helaas niet. Maar ik heb wel een heel goed onderhoudsteam waarvan Romy, waarover Romy de leiding heeft. Samen met Sam en Jelle. En die doen dat heel erg goed. Romy's vader is ook om de week erbij. En, ja, dus wij doen eigenlijk één dag in de week onderhoud. En verder proberen we dan elke dag een rondje te lopen. Maar er is niet altijd tijd. We zijn een commercieel bedrijf. We moeten planten verkopen. Ja. En dit is eigenlijk allemaal passie en plezier. Dus het komt helaas soms wel op de tweede plaats. Maar, nou, je zou het niet zeggen nu in ieder geval. Want het staat er allemaal spik en span bij. Ja, en dus dankzij, ja, iedereen zegt het, onze zaken, Romy. Ja. Wij zeggen het, jij zegt het. Ja. Daniel heeft het een tijdje gezegd. Aqua Fairytale heeft het gezegd. Iedereen zegt onze Aqua Romy. Iedereen claimt gewoon haar ontdekt te hebben natuurlijk. Maar stiekem was het toch weer onze wedstrijd. Ja, dat is wel waar. Ja. Dus ja, wij claimen nog steeds Romy als onze ontdekking. Je mag haar claimen. Je mag de ontdekking claimen. Dat maakt mij niet uit. Er is genoeg Romy voor iedereen. Er is genoeg Romy voor iedereen. Ja. Een beetje meer van mij dan voor de rest. Ja, ik zie Esther nu wel vaker, hè? Dat is wel, ja, want je doet nu het onderhoud één keer in de week? Ja, elke week ben ik er. Oké. Okay. Ja. Langzaam maar zeker brengt ze ook, voegt ze ook dingen toe, hè? Dus we krijgen steeds meer bijzondere kamerplantjes. Ja. Dus, stekjes krijg ik van Romy. Ja. Ja, twee hele mooie hangplanten. Ik heb een paar kleine stekjes daarvan bijzondere kamerplanten. Ja. Dus dat is helemaal geweldig. Het is ook heel leuk om met mensen hier te werken. Het is niet werk, het is echt hobby. Ja. Die ook die passie hebben. Die gaat veel verder dan een gemiddelde hobbyist. Ik had het er gisteren over met het maintenance team. Dat zowel Sam als Romy zijn allebei nog jong. Maar hebben zo'n bovengemiddelde interesse in planten en beestjes. En dat ik zeg, ik vind het knap. Ze staat niet alleen bekend om de aquascaping skills, maar ook om de Crazy Plant Lady collectie. Ja. En een mierenkolonie heeft ze gehad. En weet ik wat, de egels. Egels. Egeltjes, ja. Hondjes, paarden, alles. Als het maar leeft, is het goed. Ja. Dus ja, ik vind het fantastisch. Ja, dan krijg je zelf ook energie. Ja, krijg je heel veel. Zo'n ervaring als zelf was wel. Ja. Nee, mijn vader was ook zo'n bovengemiddelde nerd met planten en beesten. Maar die mensen kom je niet zo vaak tegen. En dat is juist in deze hobby is het wel heel belangrijk dat je mensen erbij hebt die er helemaal vol van zijn. Ja, want jouw vader heeft het bedrijf uiteindelijk opgericht, hè? Ja, in 1965. Dus dit jaar 55 jaar geleden. Wow. En we hadden heel graag een heel groot feest gegeven. Maar ja, dat moet even op zich laten wachten. Ja, terwijl we op jou aan het wachten waren, zei ik ook van ja, de gallery is geopend net voor de corona losbarst. En het was ook gelijk klaar daarna. Ja, we hadden die week hadden we nog het Japanse evenement. En op zondagavond hoorden we dat alles in lockdown ging. Ja, Balbi was bij dat evenement, die vloog op vrijdag terug en vrijdagavond ging Barcelona Airport dicht. Jeetje, ja. Ja, bizar. Ja. Maar goed, buiten dat dit een geweldige locatie is, is er natuurlijk nog een reden waarom we hier vandaag aanwezig zijn. Ook. Zeker! En die reden is ANAC, de Aquaflora Nano Aquascaping Contest, in nauwe samenwerking met Vivarium natuurlijk. Ja, want, sorry dat ik je onderbreek. Dat is eigenlijk ook bizar. Dat hadden we gisteren nog te bedenken. We hebben onze vorige break gehad toen we het gewoon financieel niet meer rondkregen in Vivarium. Ja. We zijn een jaar tussenuit geweest. Ja. En toen zat ik me gisteren denken, toen ik me dat eigenlijk, we waren net begonnen weer met de voorbereiding van onze volgende editie. En toen kreeg ik een belletje van jou, een mailtje. Van joh, misschien moeten we eens een keer wat met de aquascaping gaan doen. Ja. En sindsdien is het eigenlijk wel losgebarsten met de aquascaping gekte op Vivarium. Nou, ik deed dat over de hele wereld en ik zocht altijd in de buurt naar iets waar ik mijn ei kwijt kon. En dat kon ik maar niet vinden totdat ik jou had gevonden. Ja, inderdaad. En toen dacht ik, oké, nou dan gaan we los ook. En eigenlijk is het alleen maar meer geworden. Ja. En het begint nu ook bekend te worden over de hele wereld. Ja. En het concept is natuurlijk fantastisch. Ik kan dat niet vaak genoeg zeggen. Dat wat jullie doen, gewoon vrijwillig. Hè? Jullie zijn allemaal vrijwilligers. Gewoon ook helemaal gek van de hobby. Ja. Ja? Vrijwillig gedwongen. Gedwongen vrijwillig. Hè, mensen die vakantie opnemen om een beurs op te bouwen. Lichamelijk zich helemaal slag in de rond te werken. Ja, dan moet je wel een beetje gek zijn. Ja, nee, dat geven we ook gelijk toe. Ja. Maar dat gedeelte, zeg maar, is onevenaarbaar met alle andere wedstrijden. Ja. He, dat iets met absoluut non-profit, alleen maar om de hobby
bekender te maken en de hobby te vieren met elkaar. Ja, dat is iets fantastisch. En iedereen aan wie ik dat vertel, die gelooft het eerst niet. Nee, precies. Maar ja, dat hebben heel veel bezoekers ook nog steeds niet bij vragen komen. Joh, jullie verdienen bakken met geld. Ja. En, ja. Maar dat hele concept begint nu in het buitenland wel een beetje door te dringen. En daar probeer ik ook mijn best voor te doen, want ik denk dat het zo leuk is als we dit gevoel internationaal een beetje kunnen uitbreiden. Ja. En mensen, we zijn nu eigenlijk zover dat de mensen die ik zoek en uitnodig om mee te doen aan bijvoorbeeld de VIP Aquascaping Contest of om lid te worden van ons juryteam, dat als ik het eenmaal uitleg, dan is er geen twijfel mogelijk. Is altijd gelijk, oh ja, dat vind ik geweldig. Dank je wel dat ik daar een deel van uit mag maken. Ja. En dat is dus waarom we hier vandaag ook zijn. We hebben die wedstrijd die normaal live hier bij Aquaflora een hele dag skapen. Ja. Een hele feestelijke dag. Geweldige dagen altijd de afgelopen jaren. Ja, ja. Waarvan je de volgende dag minstens nog moet bijkomen. die is nu wat anders. Hè. We hebben eerst getwijfeld of we überhaupt een wedstrijd zouden doen. En toen dacht ik, ja, zonder wedstrijd dat kan gewoon niet. Waarom doen we het niet online? Hè? Ja. En toen gingen jullie ook online, dus dat kwam heel mooi samen dat we dit zo kunnen doen. Ja. Dus vandaag zijn de deelnemers hier om een pakket op te halen. Dus alles staat klaar, alleen de hardscape konden ze ter plekke uitzoeken. En dat nemen ze mee naar huis, daar gaan ze mee aan de slag. En dan zo begin november moeten ze een foto insturen van het eindresultaat. Dus dan hebben ze een mooi ingegroeid bakje en dan is er een team van juryleden. Net als normaal, alleen die gaat nu naar een foto kijken. Ja, precies. En daar wordt de winnaar uitgekozen. Precies, dat is even heel anders als de bakjes live op Vivarium. Ja, en bij het aankondigen van de wedstrijd wordt ook populair, kreeg ik heel veel verzoeken van andere landen. En ik heb echt moeten uitleggen, soms ook goed moeten praten. Mensen waren gewoon boos dat ze niet mee konden doen. Dat dit een ander concept is. Ja. Dat het hier gericht is op ook een soort samen zijn. Dus het vormen van een community in Nederland en omliggende landen. En dat lukt ons gelukkig heel goed hè, de laatste jaren. Ja, absoluut. Dat hebben we echt gemist hier. En dat begint nu, dat neemt echt een grote sprong. En dat als je mee wil doen aan deze wedstrijd, moet je hier naartoe komen. Ja. Omdat je krijgt een bakje tot je beschikking gesteld. Je krijgt planten, hardscape, JBL sponsort zwaar, dan krijgen we de soil, absoluut. Tools, dat is geweldig. Ja, jij verwendt de deelnemers al, maar JBL doet het nog even een stukje bovenop. Ja, JBL doet ook echt super is dat. En dan neem je dat bakje mee naar huis, hè, normaal al gescaped, nu moeten ze dat thuis doen. En dan ga je het thuis verzorgen, maar dan komt het, dan moet je dat bakje ook nog eens mee naar Vivarium nemen. Ja. Ja. Ja, en als jij in een land ver weg woont en je hebt dat er allemaal voor over en je kunt dat ook praktisch ook allemaal voor elkaar krijgen, dan mag je meedoen natuurlijk. Zoals vorig jaar de winnaar natuurlijk. Die is heen en weer even uit Polen gekomen. Ja, die waren zo gek genoeg om twee keer op en neer te komen met de auto. Drie jongens, drie bakjes, allemaal heel aangekomen. Maar ja, dat is nogal wat. Ja. En ook dit jaar hebben we toch weer, ik denk, vier mensen uit België. Ja. Een Duitse jongen. Ja, ook nog. Fantastisch. Ja. Ja. Ja, en die komen ook nu gewoon vandaag een spul halen. Ja. Ja, dus het is een andere dag dan normaal, maar we zitten toch nu, ze zitten nu buiten gezellig met elkaar wat te drinken. En dat is zo fijn van deze wedstrijd. Precies. Dat je heel eventjes lekker bij elkaar bent. Gewoon even leuk over hobby praten. Ja. En dat heb ik net ook nog zitten zeggen, dat het leuke van deze hobby is, je hebt dezelfde passie, je kent elkaar niet, je zet mensen bij elkaar, eerst is het even onwennig. En iedereen vindt elkaar daarna. En dat zie ik over de hele wereld. En het is zo bijzonder, want alles valt weg. Het maakt niet uit, religie, huidskleur, politiek. Precies. En dan vind je elkaar in een hobby die met de natuur te maken heeft. Dus dat is dubbel zo mooi voor mij. Het is gewoon fantastisch. Absoluut. Ja. En dan nu online. En nou. Ik ben nooit zo'n fan van die online wedstrijden geweest. Maar ook hier, nood breekt wet. Ja. Het is fijn dat we toch een wedstrijd hebben. Het vervelende was vooral dat je kon je eigenlijk niet meer onderscheiden. Bij het enorme aantal wedstrijden dat daar al is natuurlijk op dat gebied. Dus daarom hebben wij altijd gezegd, je komt het maar live inrichten. En dan kom ik maar op Vivarium zelf doen. Maar ja, toen de samenwerking echt goed tot stand kwam, hebben we het altijd hier gedaan. En dan een paar maanden ertussen. Ja. Dat kan nu gewoon niet op die manier. Nee.
Dus dan gaan we het gewoon online brengen. Maar we zijn nog steeds eigenaardig, want ze moeten nog steeds hierheen komen en een precies. bakje ophalen. We blijven eigenzinnig. Ja, eigenzinnig is beter. Ja. Ja. En dan dus online jureren, in plaats van dat je het bakje voor ja. je neus hebt. Dat is ook wel even anders. Ja, dus en voor de meeste deelnemers, er zijn een hoop deelnemers die al meerdere keren hebben meegedaan. Ja. Dus voor hen is het ook anders. We zullen ook nog wat uitleg gaan geven, hoe kan je de beste foto maken. Ja. Zijn toch weer andere skills die je nodig ja, hebt. Zijn andere skills. Ja. Ook, het is ook een andere manier van jureren. Bij een live jurering kan je om het bakje heen lopen, je kan heel veel indrukken krijgen van een bakje. En nu is de eerste indruk echt degene die echt telt. Je moet op een paar foto's moet je baseren. Ja. Een van de juryleden zit hier. Ja. Want Romy is een van de eerste die je weer had vastgelegd om weer jurylid te zijn. Ja. Dus Romy. Ik heb er wel zin in. Ja, heb je er zin in? Ja, sowieso, natuurlijk. Het is mm-hmm. altijd leuk. Ja. Ja, maar het is wel heel anders natuurlijk vanaf een foto. Ja, dus. Dat denk ik ook wel. Je kan natuurlijk op de foto zien de kleuren er altijd wat anders uit. Dus je kan misschien iets... Het is iets moeilijker om te kijken van hoe gezond een plant erbij staat. Ja. En je kan er inderdaad niet omheen lopen, wat het toch wel heel erg anders maakt. Dat je niet kijkt van hoe hebben ze dat al gedaan of dat soort dingen. Dus ik denk wel dat het heel erg anders gaat worden, maar zeker niet minder leuk. Ja, en wij laten de juryleden ook vooral vrij om op hun gevoel af te gaan. Wat ze zelf echt mooi vinden. Ja. Ik weet dat van een andere online wedstrijd er een heel pakket ligt aan waar juryleden expres naar moeten kijken en waar ze extra aandacht aan moeten besteden. Dat doen wij eigenlijk niet bij onze wedstrijd. We zeggen juryleden, jullie zijn de baas. Ja, hier heb je precies, de foto's, zoek maar uit wat het mooiste is. Ja, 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 zo is het altijd geweest. Ja. En dat is gewoon super leuk dat je inderdaad, ja, wat jij al zegt, heel erg op je gevoel af kan gaan. Van dit vind ik er gewoon mooi uitzien. En soms dan heb je tijdens de eerste indruk niet eens echt het idee waarom. Dan kijk je ernaar op en denk je, oké, ik vind dat specifiek er mooi aan en dat iets minder. Maar je eerste indruk is vaak toch wel bepalend. Dus ja. Je gaat er dan denk ik wel op een hele andere manier in dan dat je eerst een hele lijst afwerkt. Ja. En we gaan straks nog een aantal deelnemers ook wel proberen voor de camera te halen. Maar waar ze zijn je... verlegen, die deelnemers. Ja, zijn verlegen, ja. Nee hoor, nee. Nee, maar waar ga je nou specifiek op letten als jury? Nou, ik vind natuurlijk het heel erg belangrijk dat de planten er gewoon mooi bij staan. Ja. Planten, ja, ik hou gewoon heel erg van planten, maar dat is oud nieuws. Maar er moet er gewoon echt super gezond en mooi bij staan. Dat vind ik heel erg belangrijk. Tuurlijk moet er ook mooi uitzien dat het mooi neergezet is en de hardscape mooi is. Ja. Maar de planten, dat is... Die moeten gewoon stralen van gezondheid. Ja, die moeten toch echt heel gelukkig zijn. Want in het verleden bij de wedstrijden bij ons, vond er dan een uitvoerig juryoverleg plaats? Of ging je gewoon zelf je ding doen en leefde je dan jouw oordeel alleen van jou in bij Esther? Hoe ging dat? Ja, het is iedereen kan zijn eigen oordeel zeg maar op papiertje zetten. Want het zijn natuurlijk best wel wat bakken. Dus iedereen had eigenlijk wel een papiertje erbij om even een lijst te maken. Ja, van... Vorig jaar hadden we er 30. Ja. Ja. Ja, best wel wat. Dus dat onthoud je niet allemaal. Dus eigenlijk had iedereen wel een lijstje bij zich. Maar we hadden best wel de tijd om te studeren. Dus soms gingen mensen in groepjes en dan overleg je soms een beetje, soms wat minder. Maar je kon wel heel duidelijk je eigen mening op papier zetten. Als jij een hele andere mening had dan iemand anders, wat natuurlijk kan, dan kan je dat gewoon op papier zetten. Ja. We hebben wel altijd vooraf even een kort overleg. En dat we gewoon even de koppen bij elkaar. Ja, dan zeg jij, die moet winnen. Dank je. Ik zeg wel altijd, want dat denk ik dat bijzonder aan deze wedstrijd is en dat is eigenlijk wat Romy zegt, komt op hetzelfde neer. In deze wedstrijd kun je heel erg goed zien wat iemand kan. Ja. Het gaat niet alleen om het aquascapen, maar het moeilijkste komt pas daarna. Het onderhoud. Ja, het onderhoud. Precies. Kan je die planten op een gezonde manier laten ingroeien? Dus het visuele aspect van de scape is natuurlijk heel belangrijk, maar de gezondheid van de planten is denk ik wel minstens net zo belangrijk in deze absoluut, wedstrijd. Absoluut, en dat draagt natuurlijk ook bij aan of het visueel mooi is of niet. Maar soms kan iets er op een afstandje wel heel mooi uitzien, maar als je dan wat dichterbij komt kijken, kan je zien dat de planten bijvoorbeeld niet genoeg voeding hebben gehad of niet mooi getrimd zijn, of dat er alg op de planten zit. Dus daar letten we wel ook echt op. En denk je nou niet dat met de fotowedstrijd, wat nu natuurlijk eigenlijk is geworden, dat lastiger is om te zien? Ja, ik denk wel dat dat iets lastiger is, dus het zal een uitdaging zijn. Ja. Ik wil wel benadrukken dat we gaan iedereen nog wel even informeren dat er niet gefotoshopt mag worden. En daar zijn allerlei manieren voor om dat toch te detecteren. Ja.
En we willen geen politieagentje spelen, maar het moet wel eerlijk blijven. Maar het is een ander soort wedstrijd dit jaar. Ja. Maar ja, ja ook heel mensen, leuk. En mensen weten misschien ook niet dat jij ook al heel veel ervaring hebt met online studeren. Dus, ja, en ook met de fraudeurs. De trucjes zie je meestal wel. Ja. Ja. Ja, helaas. Maar goed, naast Romy heb jij nog een aantal juryleden gecharterd. En, ja. Er zijn drie die komen uit het buitenland, maar die hebben een leuk filmpje ingesproken. Dus als Ilja zover is, dan mag hij daarvan de eerste op gaan starten. En wie is dat? Ik weet niet welke van de drie jij had. Doe maar gewoon de eerste. Okay. I hope you are so good. I just want to say... I just would love to... give you a good luck. I don't know, solo quiero desearos muy muy buena suerte. Hola, hola, familia. It's Balbi. That message is just to say I will miss you a lot, and I feel so so proud to be a part of the contest. That year is a little bit different, but anyway, I wish you a very, very good luck to all, and I can't wait to see your dance. And please, be safe, be careful, and a lot of kisses, a lot of hugs. I will miss you. Good luck! Ja, er was natuurlijk niemand anders als Balbi Vaquero. Ja, er is ook maar één iemand die zo'n filmpje kan maken. Absoluut, absoluut. En ik ben zo trots dat het mijn vriendin is. Hè. Dus ja. Ik werk niet alleen met haar samen, maar... het is eigenlijk veel meer vriendschap. Ze is onderdeel van ons E-team met Aqua Flora. Een soort zus van jou zelfs bijna. Ja, ja. Dus, okay. We hebben andere kleur haar en een hele andere cultuur, maar we lijken ontzettend op elkaar qua denkbeelden en humor en dat ook soort dingen. Ook helemaal gek op de goede manier, zonder zeggen. En dat ben ik dus ook. Ja, jij. Oh, dank je, denk ik. Ja, nee, Balbi heeft heel veel jaren ervaring met aquascaping. Ze heeft in meerdere winkels gewerkt. Ze werkt op dit moment bij een groothandel waar ze vissen verkopen, aquaria. Ze is heel nauw betrokken geweest bij Betta natuurlijk. Ja. Balbi heeft heel veel meegedaan aan wedstrijden. Heeft ook veel gejureerd. En wij reizen samen best wel vaak de wereld over naar evenementen. Ja. En ja, is een geweldig mens. Absoluut. Dus, een hart van goud. En ook iemand die er alles voor doet om de hobby groter te laten groeien. Ja. Ja. Ja, daar zet ze zich enorm voor in. En ook ja. Een vrouw weer. Een vrouw en met een goede kijk op het leven. Ja. Heel positief ingesteld. Altijd met een glimlach. Heel erg veel energie. totdat het licht uitgaat. Dan is ze ook opeens, zijn we nog aan het feesten en dan ligt Balbi in bed. Maar dat moet ook. Als je zoveel energie over de dag nodig hebt, moet je ook af en toe even kunnen opladen. Dus ja. En ik denk dat ze heel erg teleurgesteld is dat ik dit allemaal in het Nederlands doe, dat ze er niks van bestaat. Maar Balbi is geweldig. Ja, absoluut. Ja, ik ben absoluut. Er heel trots op. Ja, je had al kort een feest aan, maar inderdaad, de feestboerderij op Vivarium is ook een dingetje. Dat is een begrip. Een begrip. Ja, wij... gaan we nu heel erg gaan verklappen? Nou, ik kan iets verklappen, niet alles natuurlijk. Nee. Tijdens Vivarium... zitten wij altijd in de groepsboerderij. Dat is het grootste... Ja, Esther zegt wij, maar wij slapen natuurlijk gewoon... Nee. Het is alleen... Romy slaapt ook in haar eigen huisje, maar die komt wel... Ik kom wel even feesten, dan ga ik weer weg. Ja, pas als ze naar bed gaat, gaat ze weg. Maar het is een grote boerderij waar je met 12 mensen volgens mij kan slapen. Dat is wel iets ongemakkelijk hoor, want hele kleine stapelbedjes. En... Maar goed, het is maar een paar nachtjes. Ja. En dan hebben we een vriend, Georgie, Georg... Just van ja. Just Aquascaping. Ja. Die komt met een bus en daar heeft hij allerlei spullen. Dan bouwt hij binnen 5 minuten het hele huis om tot een soort discotheek. En meestal komt er iemand met een gitaar. We nemen heel veel proviant mee. Zegt ze heel tactisch. Ja. Veel vloeibaar. En ja, het is geweldig. Heel vermoeiend. Ja, en daar heb ik ook nog een filmpje voor en dan gaat Ilja straks ook instarten. Oh nee, toch niet. Nee, hele leuke filmpjes vorige editie gehad waar Esther het heel gezellig heeft met de hele groep. Ik probeer er nog een beetje serieus over te komen. Nee, je moet plezier hebben in het leven. Je moet sowieso gelukkig zijn, anders was dit er ook niet gekomen.
draait niet om geld, het leven. Dus, nee. Nee, weet wel alles van. En delen en uitgeven is ook heel belangrijk. En ja, die groepsboerderij is een heel fijn onderdeel van Vivarium. Het maakt het speciaal. Ja. En het is, dat is ook heel leuk, want dan zitten we ook met allemaal mensen uit verschillende landen zitten we bij elkaar. En ja, het is één groot feest. Oké. Ja, dan hebben we nog iemand die regelmatig in de partyboerderij dan te vinden is. Ja. En die gaat Elja nu instarten. Hello everyone, my name is Felipe Oliveira. I am from Portugal and probably most of you already know me from Aquaflora. Unfortunately, this year will not be possible to join you during the kickoff of ANAC like previous years. However, I am from this side always available to help you in what you may need. Of course, wishing you a good luck, a good start with your tank. Select wisely the hardscape that you want to use. Of course, the plants need to be chosen carefully and placed very wisely too. And then, of course, if you still have some issues during this maintenance period, you can always place your questions in the group. I will be more than pleased to help in what I can. And of course, I'm very excited to see your tank, the final result. So take a really nice picture and the best one will win. Take good care of yourself and see you soon. Bye bye. Ja, Felipe Oliveira. Kan bijna niet meer zonder op Vivarium. Want eigenlijk vanaf het begin van de samenwerking is hij er ook bij geweest met workshops. En altijd als jurylid. VIP aquascaping. En ja. Dus gelukkig ook dit jaar weer als jurylid. Ja. Ja, wat zal ik zeggen? Philippe werkt al, denk ik, bijna 10 jaar voor Aquaflora. En hij woont in Portugal. Hè? Niet meer weg te denken uit alles wat wij doen. Mm-hmm. Scaped voor ons. We doen demo's op locatie. Ja. Eigenlijk ook over de hele wereld. Hij is regelmatig voor corona natuurlijk. En we hopen dat dat snel weer kan bij Aquaflora. Ja. Om bakken te scapen. En deed voorheen altijd het onderhoud. Maar toen hadden we de gallery nog niet. En ja, dat is nu niet meer... Nee, dat is niet meer te... Dat is ondenkbaar om te denken dat hij dat 1 keer in de paar weken even allemaal bij zou kunnen houden. En ja, Philippe is geweldig. Zeer getalenteerde aquascaper, heel veelzijdig. Kan alle stijlen op een hele mooie manier maken. En ik ben absoluut niet objectief. Maar houdt ook ontzettend veel van planten. Hij heeft wel toegegeven dat hij daar met meer planten is gaan werken sinds dat hij bij Aquaflora werkt. Dat hij voorheen ook wel veel focus had op hardscape. Ja. Maar ja, hij is natuurlijk verplicht nu ook om de aandacht vooral op de planten te leggen. Ja. En dat levert prachtige dingen op. Ja. Ook het vivarium, aquarium, wat hij nu al meerdere malen heeft gemaakt. Ja, die staat er ook nu weer geweldig bij. Ja. Ik zag nog even kijken. Ja. Geweldig. En ja, Philippe heeft natuurlijk ook veel ervaring met zelf meedoen aan wedstrijden, ja. Jureren, ja. Kent veel hobbyisten over de hele wereld, heeft een hart van goud, praat heel erg veel. Dus als je om een gesprekje verlegen zit, kun je altijd even lekker kletsen met Philippe. Dus is helemaal... Cool. Ja. Ja, en dan hebben we nog het laatste jurylid dat we nu bekend gaan maken. Ja. Want jij houdt er ook nog iets geheim op dit front. Dat gaan we later pas met iedereen delen. Start het laatste filmpje maar in. Hello everyone, my name is Sascha Heuer from Germany. And I am part of the judge from ANAC. And this year it's not possible to come and join you at the Aquaflora kickoff event. But we are still here and we help you. If you have any question or problems with your tank in the maintenance or something else, please post it in the group and we will be there and helping you. I wish you all good luck and good success. And yeah, I hope you see us next year in real life and keep care of yourself and have fun. We see us. Bye bye. Sascha Hoyer. Ja. Ja, dat is ook niet de eerste keer dat hij meedoet als jurylid. Zeker niet. Maar absoluut leuk dat hij er ook bij is. Ja. En winnaar vorig jaar van... De VIP Aquascaping. Ja, absoluut. Het team van Sascha heeft toen gewonnen. Ja. Heel leuk. Met een zeer heftige hardscape. Zo, nou inderdaad. Ja. Ja, Sascha, ook veel ervaring met zelf meedoen aan wedstrijden. Laatste jaren ook ervaring met jureren. Ja. Nog steeds heel actief met aquascaping.
werkt tegenwoordig bij een online winkel, waar hij heel veel van zichzelf in kwijt kan. Dus hij geeft advies, één op één, aan hobbyisten. Die kunnen hem benaderen persoonlijk. Mm-hmm. En maakt ook veel filmpjes voor die website. Dus volgens mij heeft hij het wel heel erg naar zijn zin. Ja. Hij is verhuisd en heeft nu sinds kort weer een klein galerietje. Het is heel klein, maar ik denk dat hij er iets heel moois van gaat maken. Ja, dus ik ben heel benieuwd. Hij is betrokken bij een andere gallery, maar dat... Ja, nee, die zijn uit elkaar gegaan. En, maar ja, volgens mij heeft hij het helemaal naar zijn zin nu. Oké, okay. Dus, nou mooi zo. Ja. Ja, en ook een hele superleuke jongen. Ja. Heel enthousiast altijd. Ja. Ja, ja, we doen ons best om mensen uit te kiezen met het hart op de goede plaats. Ja, dat was denk ik met deze jury die je tot nu toe hebt geselecteerd wel goed. Nou, vorig jaar had je ook nog Dave Chow als klapper op de vuurpijl. Ja. Dit jaar heb je nog eentje die je nog in de mouw houdt, geloof ik. Ja, ik kan zeggen, zeker toch wel hetzelfde niveau. Ja. Een heel bijzonder mens met heel veel aquascape ervaring. Professioneel niet betrokken bij aquascaping, maar echt puur als hobbyist. Ja. Heel veel ervaring met wedstrijden, ook met jureren. En iemand met een hele bijzondere kijk op de wereld ook. En ik kan eigenlijk niet wachten om hem bekend te maken. Maar dat zullen we binnenkort gaan doen. Dat gaan we toch nog niet doen. Nee. Nee, gaan we toch nog niet. Nee. Nee, wat we nu eigenlijk zouden willen doen is wat, even wat deelnemers ook aan het woord te laten. Over, ja, dat lijkt me leuk. De wedstrijd. Glenn, kom erbij, jongen. Of Sam. Sam, sorry. Ja, sorry. Je stond er al zo klaar, hoor. Ja, ik had... Even kijken, hoe kunnen we dat het beste doen, jongens? Zal ik plaats maken? Dan kan jij heel even wat anders doen. Ja, zeker. Dan, moet ik ook even weg? Nee, jij kan toch graag. Blijf jij maar zitten. Oké, blijf jij even zitten. Blijf jij even. Zal ik Joel gaan ook even... Ja, als jij straks de volgende alvast klaar zet, dan... Ja. Ja. Ook onderdeel van het onderhoudsteam. Yes, zeker. Ja, zeker. Hier bij Aquaflora inderdaad. In het maintenance team samen met Romy en Jelle van der Brink. En eigenlijk elke vrijdag hier dan, of één keer in de twee weken hier op de vrijdag het onderhoud aan de bakken. Om alles gewoon netjes uit te laten. Oké. En hoeveel werk is dat nou? Ja, het is... Te veel. Te veel, ja. Zelfs voor drie personen. Ja, zeker. Zeker als je echt alles perfect wil houden, is dat echt wel een hoop. Daarom komt Romy ook één keer per week op de vrijdag lang, of op de woensdag. Nee, elke vrijdag. Elke vrijdag. En dan om de week met jullie en dan de andere week met mijn vader. Ja, precies. Maar het is heel veel werk. Het zijn natuurlijk een stuk of 12 pakken met allemaal hun eigen problemen en hun eigen aandachtspunten. Dus dat blijft wel een hoop werk, ja. Ja. En nu weer deelnemen aan de wedstrijd. En nu weer aan de wedstrijd, ja. Belangenverstrengeling. Ja, dat is wel een beetje tricky. Nee, nee, goed, de jury jureert toch anoniem. Zeker. Dus wat dat betreft is dat nooit een probleem. Nee. Maar het is voor jou de tweede keer dat je meedoet. Dus zeker. Vorig jaar voor het eerst? Ja, vorig jaar voor de eerste keer meegedaan. Toen vooral gericht op hardscape. Dit jaar ga ik wel echt meer op de planten richten. Kijken of we daarmee de jury kunnen overhalen. waar hebben die informatie vandaan? Nee. Hij heeft goed meegeluisterd. Nee, planten zijn natuurlijk zeker vaker flora heel belangrijk. Dus en zeker ook in de aquascape hobby heel belangrijk. Dus vandaar meer echt op de planten richten dit jaar. Wat lastigere planten ook en kijken of we daarmee een mooi eindresultaat kunnen maken. Ja, want ik kan me nog goed jouw hardscape herinneren. Die was echt wel indrukwekkend. Ja. En uiteindelijk? Wat... Het ging niet helemaal goed. Dus qua planten dan, een paar weken op vakantie en dan kom je toch thuis met een hele hoop alg. Ja. Zeker tussen lastige mosjes zoals Ricardia en dat soort spullen is dat heel lastig om uit te plukken. Dus toen uiteindelijk voor makkelijkere planten gekozen, wat eigenlijk het hele eindresultaat een stuk naar beneden bracht. Ja. En het was zeker teleurstellend omdat de hardscape inderdaad voor mijn idee in ieder geval goed in elkaar zat. Ja. Maar dit jaar dus hopelijk wat beter, ook weer vakantie, dus dat maakt het wel lastig. Maar ja. We gaan het zien, we hebben meer tijd en op de foto. Dus dat is... Ja, op de foto, ja. Je hoeft niet het bakje te gaan verslepen. Dat is zeker ook weer een voordeeltje. Zeker. Ja. Dat is zeker een voordeel, tenminste in dit geval dan. Maar ook deze dag beleef je natuurlijk heel anders. Zeker. Ja, kijk, je hebt minder stress. Normaal gesproken zit je echt met de stress van, ik moet die hardscape erin. Zeker vorig jaar, dan was het echt dat je... De eerste keer. Ja. Zeker, ja, eerste keer. En je mag natuurlijk niet meer daarna heel veel veranderen aan de hardscape. Nee. Dus zeker vorig jaar was het veel stress.
Maar nu lekker in het, ja, in het genot van thuis, gewoon lekker drankje erbij. Vandaar schip knutselen, dat soort dingen. En ja, dat gaat denk ik helemaal goed komen. Want heb je al een idee wanneer je op gaat starten, echt de bak? Ik ga zo meteen beginnen met de hardskip. Okay. Ja, ik heb dan wel de planten, dus dat is wel even, je moet er snel in natuurlijk. Ja. Ik denk dat die begin volgende week helemaal draait. Dus okay. Dat is wel op korte termijn. En dan weer op vakantie. En dan weer op vakantie, ja inderdaad. Inderdaad. Ja. Je moet het niet op vakantie gaan. Nee, ja, als je aquarium hebt, eigenlijk niet op vakantie natuurlijk. Het is echt leven voor hobby, hè? Precies. En de deelnemers onderling? Ja, hele leuke deelnemers, ja zeker. Wel veel nieuwe mensen, dus echt ja. Leuk om weer nieuwe mensen te ontmoeten en weer te kletsen. En ja, gewoon leuk vanuit alle omstreken. Mensen uit Brabant, mensen uit Limburg, Duitsland komen er ook mensen. Dus echt ja, vanuit alle omstreken eigenlijk wat mensen die langskomen. Dus heel erg leuk. Ja, absoluut. Dat is wel tof. Absoluut. Koi? Ja. Ja. Ik vond een hele ongemakkelijke overgang. Ja, ja, ja. Het ging zo soepel het hele gesprek. Maar ik denk dat ik de volgende deelnemer erbij ga doen. Bedankt. Dankjewel. Okay. And I think we have to change to English now, because we have somebody who's coming from abroad. Yeah, please join us. Come on. Come on. Welcome. And you're live now on YouTube in our test broadcast for Vivarium Online. What's the price? Okay. Yeah, that's the price you pay for participating in this contest. So, yeah. Yeah. Sorry. I will survive it. I hope. It was somewhere in the small lines, in yeah. Small prints. So yeah, please tell something about yourself. Where are you from? What's your name? My name's Jochen. I'm from Düsseldorf. I used to live in Berlin. And so, for example, the reason why I started with aquascaping was I was missing a garden. So mm-hmm. I looked for a replacement, and yeah. I had just a flat, and then I found out, oh, aquarium, aquascaping, it's becoming interesting to have something green and living in your yeah. flat, and that's the way how I started with aquascaping, I think 10 or 15 years ago, it's for a while, and yeah. Of course I make some breaks because other hobbies or interests, and now I'm back to aquascaping. Okay, and your first aquarium was already an aquascaped aquarium. Yeah. Okay. Wow. Normally people just start with a few fish and begin their stay, but no, you immediately started with aquascaping. Yeah. Okay. And this is the first time you participated in a contest, or you did it before? I put in, I think, in 2016, a tank into the High International Aquatic Layout. Okay. You won from ADA. Right. Okay. And it's some years ago, and I think in 2017 again. Yeah. And now I made a break, and now it was time for something new. And so I followed Easter's Garden, and then I saw the ANEC contest, and so. That was the first time you heard about it, or did you? It was the first time. Okay. Yeah. Okay. Yeah. And you thought, okay, this is my piece of cake. Yeah. Yeah. I have space in my flat, and I thought, okay, let's do this. Yeah, and it's different, of course, than normal contests, because normally you have your own aquarium where you take pictures. Yeah, and absolutely. Yeah. And I think the interesting thing is here to put in more plants, not too much hardscape, because plants are playing a bigger role here, and I like the idea. Yeah. Yeah, definitely the focus is on plants, and one of the judges already explained to us that she will definitely focus in the judging on the plants and how healthy they look and how bursting of life they are. So yeah, that's really important there. Yeah. Yes. Cool. And it's a bit easier for you to participate, because normally contestants from abroad are traveling from, in your case, Germany to the Netherlands just to do the hardscape here. Then take everything home, and then in November they would have to take it to the event again. Yeah. The escape thing. Yeah, so you have it easy this year. Yeah, it's just 3 hours. Yeah. Ah, come on! If people from Poland can do it, then you can do it. Yeah, I can do that's it. That's true. Yeah. Cool. Okay. Yeah. It's a pleasure to be here, and it's a really nice showroom. Yeah, so that's amazing. Yeah, this gallery. This is. I told Esther maybe I stay. You can sleep on the couch. Yeah, yeah, yeah. Yeah. So you still have 3 hours to go. The drive back. Yeah. Wow. Good. Okay. Okay. Thank you for your time. Yeah. Thank you. See you soon. Okay. Bye bye. Good luck with the escape. Thanks.
Goed, gaan we snel weer terug naar Nederland. Dat is toch wel iets gemakkelijker. Nou, jouw Engels was goed. Ja, op mijn werk spreek ik het ook regelmatig Engels. Dus, okay. Niks aan het handje. Ja, dat zijn er inmiddels al vragen of opmerkingen online? Vraag ik even aan de sidekicks. Moet wel. Vragen voor Romy, vragen voor ons. Brand los. Zijn er überhaupt nog kijkers of zitten we nu in de ruimte te praten? Heeft iedereen al geabonneerd? Oh ja, die vergeet ik iedere keer. Abonneren jongens. Ja, het is echt belangrijk. Colioptera heb ik al aan met insecten langs te komen, dus die heb ik al vast. Colioptera met insecten, nou dat, kijk, als we het dan hebben over onderdelen die echt iets toevoegen aan vivarium, dan is het Colioptera wel geweest in de afgelopen jaren. Die zien we graag verschijnen met die geweldige dieren van ze. Ja, dat is echt gaaf. Ja. Eigenlijk hoe meer dieren, hoe beter. Ja, dat zat inderdaad ook. We hebben al een aanbod van iemand gehad die met Gila-monsters wil komen en daar iets over vertellen. Dat is echt heel leuk. Dus ja, als mensen nog meer van dat soort ideeën ook hebben. Ik heb ook al in mijn achterhoofd iemand waar ik eigenlijk een beetje bang voor ben. Dat zijn die enorme reuzenslakken. Oh, die staat ook al op vivarium. Die zegt al ieder jaar, ja, als ik ze straks de beesten heb, dan moet je even komen. En iedere keer hou ik dat angstvallig af. Want ik denk van, ik ben te druk. Dat... Ja, maar voor hier is het wel superleuk. Voor hier zou ik, zolang ze niet hoef vasthouden. Ik wil ze wel vasthouden. Ja, wordt genoteerd. Romy houdt de slak vast. Goed zo. En jij bent er natuurlijk ook zelf bij. Sowieso. Dat kan niet ontbreken. Nee. Staat al dik in de agenda genoteerd. Goed zo. Dat komt helemaal goed. En gaan we nog een Aquaromi stand zien? Ga je daar nog wat iets leuks mee doen met je plantenvoeding? Ja, vast en zeker. Ik weet nog niet hoe en wat, maar sowieso. Ja, een bedrijfsfilmpje voor jou is niet zo moeilijk. Jij doet niet anders. Easy als filmpjes maken. Ja, daarom. Nou. Dat, mensen denken vaak dat ik YouTuber ben of zo, hè? Dat is niet zo. Ik maak af en toe gewoon een leuk filmpje of een leuk fotootje. Ja, maar je kan het ook gewoon goed. Nou, dankjewel. Maar daar ligt niet de hoofdfocus op. Nee, het ligt echt op de aquascaping. Ja. En tuurlijk, ik probeer mezelf wat te promoten met dat soort dingen, maar ik ben niet hoofd-YouTuber. Nee. Het is niet dat je een wekelijkse vlog hebt of dergelijks. Nee, precies. Nee, dat wordt ook niet heel erg interessant, denk ik. Ja, dat heb ik ook inderdaad. Ik vind het echt knap dat die mensen iedere week weer andere invalshoek kunnen verzinnen. Dat vind ik wel. Oh ja, Romy. Laatste keer was je met Nicky in een vlog en heb je continu vivarium gespamd. Nu gaan we jou spammen. Ja. Dus kom op. Maar ook vivarium. Kom op, maar mijn kanaal is Aquaromi. Heel simpel. Nou, heel verhaal. Ja. Hele inleiding. Dat is te vinden. Ik upload dus niet elke week video's waar we het net over hadden. Maar af en toe, gewoon als ik iets leuks heb gedaan of iets leuks doe. En over dus aquascaping, wabikusa's. Eigenlijk alles met aquariums, plantjes, aquascaping. Ja. Van alles. En je eigen productlijn sinds vorig jaar. Ook. Ja. Gaat dat goed? Plantenvoeding. Ja. Ja, gaat goed. Kan altijd beter natuurlijk. Tuurlijk. Alle winkels die op vivarium staan moeten eigenlijk verplicht jouw plantenvoeding aan gaan bieden. Ja. Eigenlijk wel. Ja, dan kunnen ze niet meer omheen. Dus als je dat even kan regelen. We zullen het als voorwaarde in het reglement opnemen. Ja, kleine lettertjes. Ja. En dan krijgen ze ineens een pallet geleverd. Ja, en de factuur. Ja, precies. Dat vooral. Ja, okay. Dat zou mooi zijn. Wat hadden wij verder nog op de agenda van de uitzending staan? Alleen de rondleiding nog. Ja. Maar Esther is weer gevlogen natuurlijk. Hoeveel abonnees zijn er nu? Oh ja, hoeveel abonnees hebben we op Vivarium? 543 pas. Nou, maar goed. We begonnen met nog geen 200 voor de uitzending die jij met Nicky had. Ja, maar dat kan nog wel even omhoog. Ja, het zou toch wel mooi zijn als we die 1000 gaan halen? Ja, maar dat moet lukken toch? Ja. Zoveel fans, zoveel mensen. Zoveel bezoekers normaal op Vivarium. Ja. Ja, precies. Als al die bezoekers nou gewoon even op die abonneerbutton drukken, het kost niks. 10% hoeft maar voor alle bezoekers. Het is gratis inderdaad. Is het is gratis. We gaan moeite, je ook... één klik. Pas zelfs op de telefoon. Ja. Doe het nu. Nu. Ja. Ik kan het ook niet vergeten, weet je. Nee, precies. Ja. Het is ook niet zo dat wij wekelijks content uit gaan brengen. Dus je wordt ook niet continu gespamd. Je kan zelfs nog abonneren en dan niet op het belletje klikken. Dus dan krijg je niet elke keer een melding, maar dan ben je wel geabonneerd. Ja, dankjewel. Nu voel ik me weer heel oud dat ik dat weer niet weet en jij wel. Echt heel fijn. Ja, heb ik allemaal van Nicky geleerd. Tuurlijk. Ja. Ja, ondanks was er natuurlijk ook een hele leuke vlog van jou en Nicky hier zo. Maar, ook
Ja, hoe lang was die uiteindelijk? 3,5 uur, zoiets? Ja, zoiets. Ik zei van tevoren, wat gaan we doen dan die 2 uur lang? Hoe kan je dan een livestream maken? Maar uiteindelijk blijkt dat je livestream blijft gewoon... Dit wordt even anders. We zijn ook al 2 uur bezig bijna, mensen. Ja, we zijn ook al 2 uur bezig. Zie je? Zo snel gaat dat. Vandaar die droge keel inmiddels. Goed, ja, Esther. Ik zou graag met jou een rondje maken door deze geweldige gallery, als jij zover bent. Fantastisch. Ja? Gaan we hier beginnen en dan daar eindigen? Dan gaan we eventjes de cameraman uitdagen. Hey hoor. Eigenlijk het laatste item om echt te testen nog. Dus of het ook met de mobiele camera allemaal gaat werken. Deze bak hebben we wel vaker gezien, toch? Dat klopt. Deze bak is zo'n 2,5, 3 jaar geleden ingericht voor Interzoo. Interzoo 2018 in Nuremberg, Duitsland. In eerste instantie hebben er ook meer planten in gezeten. Wat stengelplanten, die zijn eruit gehaald. Omdat de bak niet zo lekker liep? Of Nou, er was te veel onderhoud. En op dat moment kwam Philippe niet vaak genoeg om dat bij te houden. Ja. En eigenlijk vind ik dit persoonlijk heel, heel, heel erg mooi. Dus vooral Anubias en Boutchevalandra. Die in bloei staan. Ja, en die blijven bloeien. We hebben zoveel bloemetjes in dit aquarium. Het is echt fantastisch. En wie heeft deze ingericht? Philippe. Philippe. Ja, schitterend mooie bak. Ook qua formaat natuurlijk. Hè? Ja, 2 meter. En eigenlijk eentje die op ooghoogte van mij staat. Ja, eindelijk. Hè? Eindelijk eentje. Ja, hij is hoger dan normaal. Ja. Omdat hij normaal in de beursvloer wordt ingebouwd. Dus de beursvloer is volgens mij zo'n 10, 15 centimeter, de standvloer. Ja, oké, dus dat gaat normaal van de en dus aan de onderkant zitten ook 2 gleuven, dat je dan met een palletwagen of met een hefdruk kunt vervoeren. Ja. Want dat proberen we wel nu elk aquarium wat we nieuw kopen. Daar zit een kast onder die echt vervoerproof moet zijn. Ja, dus als het zou moeten zou je alles op een beurs neer kunnen zetten. Ja. Ja, ja, geweldig mooie bak. Nou, en dan het pink aquarium. Dat is echt iets wat Esther alleen kan vinden. Heel eerlijk gezegd heeft Frank, mijn vriend, dat Frank heeft voor mij verzonnen. Ja, ja. Want ja, roze is mijn lievelingskleur. Toch met jou in gedachten dan. En ik houd ontzettend veel van deze plant. Het is een Barclaya longifolia. Ze staan nu in bloei. Ik wou het net zeggen, dat is ook helemaal rond het knop. Ja. En straks zullen ze weer een beetje teruglopen, dan gaan ze in rust. Maar zolang het nog mooi en toonbaar is, houden we deze bak in stand. Ja. En die bloemen gaan nog naar het oppervlakte of blijven ze op deze? Waarschijnlijk niet. Waarschijnlijk niet. Ze zullen wel straks zaad ook laten vallen. Okay. Dus hopelijk krijgen we een hele hoop meer plantjes. En we zijn er hard mee bezig om deze ook weer terug in de handel te brengen. Ja. Het gaat niet zo hard. En we krijgen iedereen die hier binnenkomt wel ze graag kopen. Maar dat doen we niet. Nee, niet alleen. Eerst langzaam opbouwen en dan. En dit is zo'n plant die in winterrust gaat. Ja, zo'n knolletje uit Azië. Okay. En dan, ik vind dit een van de mooiste bakken in de gallery. Alleen de stenen op de voorgrond. Maar goed, dat heb je zelf ook al een keer. Ja, ik zou het zelf heel mooi vinden als de stenen straks op een gegeven moment helemaal begroeid zijn. Omdat ik de kleur iets te contrasterend vind met het hout en met het groen. Ja. Maar dan moet ik wel bij zeggen dat de aquascaper, dat is Takayuki Fukada uit Japan, juist deze stenen heeft uitgekozen omdat hij het contrast zelf heel erg mooi vond. Ik moet er ook bij vertellen dat in bijna alle aquaria zwemmen vissen die door de aquascaper zelf zijn uitgekozen. Okay. Okay. Visjes komen allemaal van Ruinemans Aquarium, met wie wij natuurlijk een hele nauwe samenwerking hebben. Ook een van de sponsors normaal van het aquarium, middels een merk Ruto. En deze is in maart tijdens ons event, de Japanese Aquascaping Nights, is die gescaped. En Aquascaping Nights, dat klopt ook, want volgens mij heeft Fukada tot midden in de nacht staan scapen. En is het water pas volgende dag erin gegaan. Ja, heel mooi in bak. Lekkere wilde uitstraling. Ook. Ja. Nou, prachtig. Nou, dit aquarium is ook door Philippe Oliveira gemaakt. Inmiddels denk ik dat dit aquarium in oktober ook al zo'n 2 jaar... Al 2 jaar? Ja. Zo, dat zou je niet zeggen.
zo fris als die erbij staat. Ja, ja, een goed onderhoudsteam. Ik wou het net zeggen. Dat lijkt, absoluut. En hij is wel onlangs gesnoeid, dus je zal zien over een paar weken, dan komen hier op de achtergrond, er zitten verschillende Rotella soorten in. In de kleuren oranje, rood, rozig. Ja, ja, dus je kan aan deze kant zeker die roze en ja, rode kleur ook al een beetje zien inderdaad. Ze hebben eigenlijk nog, ik denk een week of twee nodig om weer een beetje voller in kleur te zijn. Ja. Maar dat moet nou eenmaal bij Rotella's, eens in de zoveel tijd. Ja. Flink de schaar erin. Ja. Ja, en dan de bak waar we natuurlijk in november nog wat leuks mee gaan doen. Dat, die staat nu nog leeg. Ja, het is nog een verrassing wie die gaat schepen. Precies. Ja, en die is natuurlijk ook geweldig. Steven John was ook onderdeel van de Japanese Aquascaping Night. Dat was de eerste avond. Die steen is echt een heldhaftige aquascaping. Ja, dat moet je durven hebben hoor. Ja. En die baart ons soms ook wel een beetje zorgen. Visjes zijn ook door hem uitgekozen. Zijn wel een beetje springerig, dus we zijn er een paar verloren. Oei, ja, dat is het nadeel van open bakken. Maar nu gaat het wel al een tijd goed, dus ik denk dat deze wel hun huis hebben gevonden. Ja, die hebben gezien wat er met de rest gebeurt. Ja. Laat maar. Ook in maart gescaped. Ja. Dan het aquarium daarnaast. Dit zijn trouwens beide, dat waren de 1,20 meter, deze zijn beide 90 centimeter. Ja. Dit aquarium is gescaped door Balbi. Vaquero, ook in maart. En dit was echt ons zorgenkindje. Er zat een bacterie in. Het water heeft alle kleuren gehad: groen, bruin en heel erg wit. Ja. Dat heeft heel lang geduurd, totdat we een UV-lamp hadden. En die heeft eigenlijk het grootste probleem opgelost. Alleen waren toen de plantjes, ze hadden erg veel om te lijden gehad. En, kan ik nog een klein beetje zien. Ook. Ja, dus die moeten nog een beetje opkomen, maar ze worden alweer fris groen en we hebben er alle vertrouwen in dat het helemaal goed gaat komen. Wat een somber visje van Balbi. Ik moet heel eerlijk zeggen, het visje wat Balbi had uitgekozen, de naam weet ik op dit moment even helaas niet, maar die zijn pas in september weer beschikbaar. Ah, oké. Dus we hebben tijdelijk eventjes... Ik kan wel zeggen, dit is niet uitbundig genoeg voor Balbi. Nee, toch zijn ze heel mooi, Marco. Want kijk, een heel mooi blauw streepje en een rood oogje, dus het is heel bijzonder. Echt zo eentje waar je iets langer naar moet kijken. Ja. Hey, oh, die achterwanden, Esther. Ja, de achterwanden zijn van de Light Crowd. Een van de Poolse deelnemers van vorig jaar heeft zijn eigen bedrijfje in achtergrondlichten. Marek heet hij. Ik vind het prachtig. Ja. Het is niet bij elk aquarium nodig of mooi. Maar het haalt wel heel erg... Het geeft heel erg veel contrast aan. Ja. Ja. Heel mooi. Alle aandacht op de planten. Ja. En dan hebben we daar eentje staan waar alleen een hardscape in zit nog. Ja. Dit zou een van de aquaria voor Interzoo worden. Maar Interzoo 2020 is geannuleerd. Ja. Het is nu pas volgend jaar. Dat was een van de eerste grote shows waar een streep erin ging. Ja. En toen hebben we ook gedacht van oké, dat... Dan wachten we eventjes. Ja, het lijkt me verstandig. Het is ook nogal een bak. Welk formaat is dit? 2 meter ook. 2 meter? Ja. Ja, 2 meter. Gigantisch dik glas ook. Ja, en dit wordt een nature aquarium style. Dus er komen een heleboel planten in. Ja. Geweldig. En het is ook opgezet door Philippe, hè? Door ja, klopt. Ja. We hebben hier het allerkleinste bakje. Onze baby. De baby, ja. Een 60 centimeter bakje. Alle aquaria, behalve de grote vivariumbak, zijn van Betta Aquarius. Ja. Ik vind dit een prachtig bakje. Door Philippe gemaakt ook. Ook Philippe, ja. Ja. Draait nu denk ik een jaartje. Ja, dus met scaping twigs en... Scaping twigs, veel mos. Ja. Echt heel natuurlijke uitstraling ook inderdaad. Ja. Nou, dit is niet Marco's favoriet. Wel de mijne. Ik vind dit echt een fantastisch mooi aquarium. Van Dave Cho. Ja. Gescaped de week na Vivarium vorig jaar. Dus ja, als november. Hij heeft hem eerst bij ons gescaped, zeg maar. En toen hier getracht opnieuw te creëren. Ja, toch? Eigenlijk ja. Hetzelfde concept. Ja. En dan...
Ook een 1,20 meter aquarium. En die roze... Ja, die roze plant. Hier staat er eentje. En ook die daar, zeg maar, bij de steen. Dat is de Cryptocorine flamingo. Oké. Okay. Dus dat is niet dezelfde als die baklaya in de andere. Absoluut niet. Nee. Nou, en dan de koningin van de... Ja, de mooiste bak van allemaal uiteraard. Ja. Onze samenwerkingsbak, of zoals we zeggen, onze liefdesbeen. Ja, onze liefdesbeen. Onze liefdesbeen. Ja, nee, dit is echt prachtig. Ja, hij komt nu ook geweldig tot z'n recht. Hij stond natuurlijk eerst in het magazijn hiervoor. Ja, stond hij op pallets. Hij staat nog steeds... misschien zal ik dat even... Ja, dat is wel leuk om even te maken. Hij staat nog steeds op pallets. Want hij moet natuurlijk vervoerbaar blijven. Ja, hij moet toch nog steeds ieder november naar Bulgarije. Dus. En hiervoor had hij natuurlijk nogal last van de weersinvloed ook. Als het kouder werd, klapte de bakker klapte in. Ja, het was ook heel lastig om dat goed in het wak te houden. Nou ja, dat gaat in deze ruimte veel makkelijker. Ja, want vorig jaar in oktober of september, toen heeft hij nog wat noodgrepen toegepast. Ja. Omdat alle echinodoren waren weg, toch? Ja, die hadden in één keer ontzettend te lijden van de kou. Ja. En hij heeft het zonder al te veel echinodoren terug te plaatsen. De meeste zijn gewoon weer aangegroeid. Ja. En, nou, je kan nu zelfs aan deze kant zien dat de bak zelfs uitgroeit. Ze maken continu bloemetjes en jongen, het is prachtig. Echt een geweldig mooie bak. We hadden ook een heel mooi bloemetje onder water op een gegeven moment. Dus die had ik op internet gezet, op social media. Ja. Helemaal trots op mijn bloem, maar iedereen reageerde met de vraag van wat voor visje is dat. Dat zijn die visjes uit Congo, deze. Prachtige vis ook. Heel mooi. Goed, dan gaan wij langzaam terug naar de tafel. Want we hebben het rondje klaar. En dan gaan we langzaam aan het einde bereiden aan de uitzending. Je niet gelijk wegrennen. Dus. Ik dacht, mijn minute of fame is over. Nee. Maar ook niet zo heel lang meer. Ik weet niet of er inmiddels nog vragen of opmerkingen van kijkers zijn. Niet voor in de uitzending. Zo, wat een... We gaan een alarm af daar zo. Goed, dan gaan wij er langzaam een einde aan breiden. Dan hopen wij dat iedereen een leuke middag heeft gehad met het kijken. Of anders met terugkijken op een later moment inderdaad. Dan bedanken we Esther voor de gastvrijheid hier, dat we deze test op dit moment mochten doen al. Heel graag gedaan. En gaan we zeker jullie zetten wel mijn tafel weer terug en zo, hè? Nee, we pakken straks alles in en rennen we hard weg natuurlijk. Nee, we gaan zeker nog een wijntje doen straks Esther. En dat gaat zeker goed komen. En we gaan even zorgen dat we alles netjes achterlaten. Dus ja, bedankt voor vandaag alvast. Zeker weer tot in november. Ja. Dan gaan we het er nog eens even dunnetjes over doen. En dan gaan we een nog groter gekkenhuis hier maken. Nog chaos groter maken. En zoals gezegd, we gaan gewoon vivarium hier naartoe brengen. En dan gaan we het vanuit hier naar alle mensen thuis brengen. Ik verheug me er heel erg op. Maar ik moet er wel bij zeggen, ik verheug me ook wel heel erg weer op het jaar daarop. Ja, dat twee slachtige gevoel hebben ook. Aan de ene kant is het heel leuk om dit nu eens een keer een jaartje te doen. Maar, Het is toch heel leuk om met iedereen bij elkaar te zijn. Het is toch leuk om iedereen live te zien. En, het ergste wat ik zal missen zijn al die bezoekers die dan op zaterdagochtend al klaar staan te trappelen voordat ze naar binnen mogen. En het moment dat de deur dan open gaat en ze dol enthousiast op alle standhouders af. Maar het is niet anders. Dat is 2020 helaas. Nee, het is fantastisch dat jullie dit doen. Dat vind ik echt... Anders vervelen we ons maar, hè? Ja. Zo vervelend jullie. Daarom moeten we altijd je al die vakantietijd aan besteden. Ja, daarom. Dus nu heb ik het vrij makkelijk, want er moet natuurlijk zo'n website gebouwd worden. En Jeroen en Nico zijn daar lekker druk mee bezig. En Thijs lekker met alle grafische aspecten van die website. Dus die vermaakt zich ook wel. Nu is het alleen nog eventjes standhouders enthousiast maken. Ja. Nou, de eerste hebben we al, de tweede hebben we al. Dus het gaat goed. Wij zijn dol enthousiast, dus mooi. Ik denk dat het goed komt. Ja, we hopen met deze uitzending ook zowel standhouders als bezoekers ook enorm enthousiast gemaakt te hebben. En ik zou zeggen, tot vivarium online in november. Tot dan. En abonneer. Bedankt. En abonneer. Ja. Op ons, op Aquaroni, et cetera. Iedereen. Ja. Dankjewel. Graag.
Welkom.